Goedemorgen, dames en heren. Op deze mooie vrijdag 3 december, de 5e en laatste dag van de eerste bezichtiging. Vandaag de laatste ploeg met de jonge hengsten. En dat betekent ook de wat oudere jonge hengsten. We beginnen vanzelfsprekend weer op het straatje met de ochtendgroepen, waarna we straks de kooi mee ingaan. Good morning, ladies and gentlemen. A warm welcome here from Harich for the last day, the 5th day of the first viewing. We start with number 250. We beginnen met de nummer 250. Dat is Jurjen VDM, een zoon van Alwin, uit Stermerrie Femke N. van Andries 415. Jurjen is gefokt door S.J. van der Meulen uit Siegerswoude en in eigendom van J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Jurjen heeft een verwantschapspercentage van 18,4% en een stokmaat van 1,63 meter. Here you see number 250, Jurjen VDM. He's a son of Alwin. His mother is Femke N. She's sired by Andries. The breeder is S.J. van der Meulen, Siegerswoude. And his owner is J.J. van der Meulen, Broek Noord. The kinship of Jurjen is 18.4%. His height at Widders is 1.63. Op het straatje nummer 252, Jacco van de Broekviene. Een hengst geboren op 16 juni 2019. Een zoon van Johannes uit Minke van de Broekviene. Een kroonsportprestatie AAA merrie van Jasper 366. De fokker-eigenaar van Jacco is Marta van der Meulen uit Drachten. Het verwantschapspercentage is 18,2% en de hoogtemaat van Jacco is 1,62 meter. Here you see number 252, Jacco van de Broekviene. He's born 16th of June 2019. He's a son of Johannes and his mother is Minke van de Broekviene. Crown Sport Prestatie AAA mare from Jasper 366. His breeder owner is Marta van der Meulen, Drachten.
Jacco, his kinship is 18.2%. His height at width is 1.62. De hengst die u nu ziet is nummer 251. Jelle van de Egberdina-Hoeve. Jelle is een zoon van Alwin uit Marieke van de Egberdina-Hoeve. Een ster sport AA-merrie van Norbert 444. De fokker is Suzanne Wind en Jan Bouwman. De eigenaar stoeterij, galper, berkel en rode reis. Jelle heeft een verwantschapspercentage van 18,8 en een stokmaat van 1,66 meter. Here you see number 251. It's Jelle van de Egberdina-Hoeve. He's a son of Alwin. And his mother is Marieke van de Egberdina-Hoeve, a star sport AA mare from Norbert. His breeders are Suzanne Wind en Jan Bouwman. And the owner is stoeterij, galper, berkel en rode reis. Jelle has a kinship of 18.8% and his high at withers is 1.66.
Op het straatje nummer 253, Huck M. Huck is geboren op 8 juni 2018. Hij is een zoon van Johannes uit Iris M, een stermerrie van Jasper. De fokeigenaar van Huck M is Christina Manes Breza uit Prahova. Verwantschapspercentage van Huck is 18,1%. Zijn stokmaat is 1,64 meter. Here you see number 253, Huck M. He's born in 2018. His father is Johannes and his mother is Iris M, a star mare from Jasper. His breeder owner is Mrs. Christina Manea Breza from Prahova. The kinship of Huck is 18.1%. His height at withers 1.64. Op het straatje nummer 254, Jelle van de Lange Ekers. Geboren op 6 april 2019. Een zoon van Johannes uit Wobbegje van de Lange Ekers, een stermerrie van Hessel. Jelle is gefokt en in eigendom van H. Bakker uit Haske-Horner. Zijn verwantschapspercentage is 18,2%. En zijn stokmaat 1,68 meter. Here you see number 254, Jelle van de Lange Ekers. He's born in 2019. His father is Johannes, his mother Wobbegje van de Lange Ekers, a star mare from Hessel. The breeder owner is H. Bakker Haske-Horner. His kinship is 18.2%. And his height at withers 1.68.
Nummer 255. Hielke van de Roda-Daam. Hielke is een zoon van Johannes. Hij is geboren op 25 april 2018. Zijn moeder is Sielke Hiske, een stermerrie van Andries. De fokker is W.R. Boonstra uit Nieberts. En de eigenaar is Brit Ballast en Henriette Mijnsma uit Tollebeek. Hielke heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en een stokmaat van 1,69 meter. Here you see number 255, Hielke van de Roda-Daam. He's born in 2018, the son of Johannes, and his mother is Silke Hiske, a star mare from Andries. His breeder is W.R. Boonstra, and his owners are Brit Ballast en Henriette Mijnsma uit Tollebeek. His kinship is 18.3% and his height at width is 1.69. Nummer 256 is er niet. 256 is absent. So now you see here number 257. Hielke van de Zomerdijk. Hielke is geboren op 21 mei 2018. Hij is een zoon van Tjalle en zijn moeder is Wiekje van de Benninger, een ster-sportmerrie van Fabe. De fokker-eigenaar is H. Smit uit Wochnum. Hielke heeft een verwantschapspercentage van 18,1% en een stokmaat van 1,64 meter. Here you see number 257, Hielke van de Zomerdijk. He's born in 2018. His father is Tjalle and his mother Wiekje van de Benninger, a star sportsmare van Fabe. His owner breeder is H. Smit in Wochnum. Hielke's kinship is 18.1% and his height at width is 1.64.
En voor u presenteert zich nu nummer 258, Hilde Hoeves-Hunk. Een jonge hengst, geboren op 28 maart 2018. Hij is een zoon van IJze 489 uit Tjalli, een stamboekmerrie van Epke. De fokker-eigenaar is Jordi van Middendorp uit Ermelo. En Jordi stelt zijn eigen hengst hier ook voor. Het verwantschapspercentage van Hunk is 18,2%. De stokmaat is 1,63 meter. Here you see number 258, Hilde Hoeves-Hunk. He's born in 2018. His father is IJze and his mother is Charlie, a studbook mare of Epke. His breeder owner is Jordi van Middendorp Ermelo. And the kinship of Hunk is 18.2%. His height at withers is 1.63. And his owner breeder Jordi is presenting his stallion himself. Op het straatje nu nummer 259. Jelle H. van Neeltje. Jelle H. is geboren in april 2019. Hij is een zoon van Epke en zijn moeder is Neeltje Imte, een stermerrie van Oldrik. De fokker is M.W. Havenkamp uit Linden. En de eigenaar van Jelle is P. Molenaar uit Serenhoek. Jelle heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Zijn stokmaat is 1,66 meter. Here you see number 259, Jelle H. van Neeltje. He's born in 2019. His father is Epke. His mother Neeltje Imte, a star mare from Uldrik.
His breeder is MW Haverkamp Linden. And his owner is P. Molenaar uit Serenhoek. Jelle's kinship is 18.2% and his height at width is 1.66. Nummer 260 op het straatje, Kiek van het Lansink. Kiek is geboren 21 juni 2019. Zijn vader is Jurre. Zijn moeder Wiep van het Lansink, model, sport, preferent, prestatie, AAA Merrie van Beert. De fokker-eigenaar is Rinus Lohman uit Zwichelte. Het verwantschapspercentage van Kiek is 18,3%. En zijn stokmaat 1,65 meter. Here you see number 260, Kiek van het Lansink. He's born in June 2019. His father is Jurre. His mother is Wiep van het Lansink. A model, sport, preferent, prestatiemare with a AAA. She's the daughter of Beert. The breeder owner is Rinus Lohman from Zwichelte. The kinship of Kiek is 18.3% and his height at width is 1.65.
Nummer 261, Leeuw van de Groene Steeg. Geboren op 2 februari 2019. Een zoon van Epke 474 uit Sjoeke uit het Leegland. Een stermerrie van taaie 401. Leeuw is gefokt door de familie Volmer en in gemeenschappelijk eigendom van de familie Volmer en Paul en Martin Tank. Leeuw heeft een verwantschapspercentage van 17,6%. Zijn stokmaat is 1,66 meter. In the ring you see number 261, Leeuw van de Groene Steeg. Born in February 2019. His father is Epke, his mother is Sjoeke uit het Leegland, a star mare of taaie. His breeder is the family Volmer, and they have him in co-ownership with the brothers Paul and Martin Tank Vragender. Leeuw, his kinship is 17.6%, his height at withers 1.66. Nummer 262, Kobus van het All Jeep. Kobus is een zoon van Marcus. Hij is geboren op 1 juni 2019. Zijn moeder is Doetie van het All Jeep, een kroon AA merrie van Harmen 424. De fokker-eigenaren zijn BA en AC Aarts uit Nijbeets. Het verwantschapspercentage van Kobus is 17,7%. Zijn stokmaat is 1,64 meter. Here you see number 262, Kobus van het All Jeep. Kobus is born in June 2019. He's a son of Marcus and his mother is Doetie van het All Jeep. A crown AAA mare from Harmen. The owners breeders are BA and AC Aarts Nijbeets. Kobus has a kinship of 17.7% and his height at withers is 1.64.
We vervolgen met nummer 263. Liewe de B, geboren 20 maart 2019. Een zoon van Jurre. En zijn moeder is Dieke IT, een stermerrie van Beert. Liewe is gefokt door J. de Boer en in eigendom van T. de Boer Sint-Johannesga. Het verwantschapspercentage van Liewe is 18% en zijn stokmaat is 1,68 meter. Here you see number 263, Liewe de B. He's born in March 2019. His father is Jurre, his mother Dieke IT, a star mare from Beert. The breeder is J. de Boer op Ende and his owner is T. de Boer, Sint-Johannesga. Liewe's kinship is 18% and his height at width is 1.68. Number 264, nummer 264 is afwezig. En dat betekent dat we doorgaan met nummer 265. ...265... IJsman van Dijkmania Staten. IJsman is geboren op 11 mei 2018. Hij is een zoon van Nuttert van Dijkmania Staten, een Veulenboek sporthengst van Ulrik 383. Zijn moeder is Lellebel van Dijkmania Staten, een sterdochter van Tjalke. En daarmee is IJsman een dubbel Dijkmania Staten product. IJsman is gefokt en in eigendom van Douwe Dijkman uit Marsum. Hij heeft een verwantschapspercentage van 16,9% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Here you see number 265, IJsman van Dijkmania Staten. He's born in May 2018 and a son of Nuttert van Dijkmania Staten. It's a volboek stallion, a sport stallion by Ulrik 383. IJsman's mother is Lellebel van Dijkmania Staten, a star mare from Tjalke. His breeder owner is Douwe Dijkman uit Marsum. IJsman's kinship is 16.9% and his height at width is 1.62.
Met nummer 266, Jelle, geboren op 30 mei 2019. Zoon van Omer uit Queen Z, stermerrie van Jasper. De fokker-eigenaar van Jelle is L. Hegeman uit Hellendoorn. Jelle heeft een verwantschapspercentage van 17% en zijn stokmaat is 1,61 meter. Here you see number 266, Jelle. He's born in May 2019. His father is Omer and his mother Queen Z, a star mare from Jasper. His breeder owner is L. Hegeman, Hellendoorn. Jelle has a kinship of 17% and his high at withers is 1.61.
Na 267 komt natuurlijk 268. Jelmer van de Groeneweg. Jelmer is geboren op 24 maart 2019. Hij is een zoon van Hette uit Teekje K. Een dochter van Epke 474. De fokker-eigenaar van Jelmer is M.G. Vos uit Wijk en Aalburg. Jelmer heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Here you see number 268, Jelmer van de Groeneweg. He is born in March 2019. He's a son of Hette and his mother is Teekje K, a star AAA mare from Epke. His breeder owner is M.G. Vos, Wijk en Aalburg. Jelmer, his kinship is 18.3% and his height at width is 1.62. Nummer 269, 269. Jonker B.A. Geboren op 8 maart 2019. Een zoon van Johannes uit Wetterblom van het Tjonger. Een sterrenmerrie van Ilke. De fokker van Jonker is H.J. Boersma en mevrouw W.H.J. Boersma uit Wommels. De eigenaar J.W. de Boer en E.M. van der Woude uit het Heidenskip. Jonker B.A. heeft een verwantschap van 17,1%. Zijn stokmaat is 1,63 meter. Here you see number 269, Jonker B.A. He's born in March 2019. His father is Johannes. His mother is Wetterblom van het Tjonger, a star mare from Ilke. His breeders are Mrs. H.J. and W.H.J. Boersma Wobbels. And his owner are J.W. de Boer and A.M. van der Woude at Heidenskip. The kinship of Jonker is 17.1%. His height at width is 1.63.
Nummer 270, Carolus Vrieswijk. Carolus is geboren op 24 maart 2019. Hij is een zoon van Hette en zijn moeder is Wiemerke H., een dochter van Gerben, stermerrie. De fokker is KDP van Wijk uit Aarlanderveen en zijn eigenaar is familie Tankert-Vragender. Carolus heeft een verwantschapspercentage van 17,9% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Here you see number 270, Carolus Vrieswijk. He's born in March 2019. His father is Hette and his mother is Wiemeke H., a starmare from Gerben. His breeder is KDP van Wijk uit Aarlanderveen and his owners are the family Tankert-Vragender. Carolus' kinship is 17.9% and his height at width is 1.65. Nummer 271, Hendrik van Hilberalti. Hendrik is geboren op 27 maart 2018. Hij is een zoon van Jurre en zijn moeder is Richt van Lutkepanjem, een sterpreferente dochter van Rindert 406. De fokker-eigenaar van Hendrik is B. Veldhuizen in Putten. Hendrik heeft een verwantschapspercentage van 18% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Here you see number 271, Hendrik van Hilberalti. Hendrik is born in March 2018. His father is Jurre, his mother is Richt van Lutkepanjem, star preferent daughter of Rindert. His breeder owner is B. Veldhuizen Putten. Hendrik has a kinship of 18% and his height at width is 1.62.
Hengst nummer 272, Jarno R. Hij is geboren op 27 februari 2019 als een zoon van Marcus uit moeder Fenna Ingrid B., een stermerrie van Dries. Jarno R. is gefokt door de familie Raaimakers uit Geffen en in eigendom van Hendrik Eppinga in Oudemeerdum. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Here you see number 272, Jarno R. He's born in February 2019 as a son of Marcus, and his mother is Fenna Ingrid B., a star mare from Dries. His breeder is the family Raaimakers Geffen, and his owner Hendrik Eppinga Oudemeerdum. Jarno's kinship is 18.2% and his height at width is 1.65. Hengst nummer 273, Ivar van de Dolle Jonker. Ivar is geboren op 8 mei 2018. Hij is een zoon van Marcus 491 en zijn moeder is Ella W., een stermerrie van Nicolaas 310. Ivar is gefokt door J. Seidsma Stienstra, Beetse Zwaag en A. Bauma de Willep. Hij is een eigendom van Ginny Veenstra uit Haskerhorne. Ivar heeft een verwantschapspercentage van 16,7% en zijn stokmaat is 1,70 meter. This is stallion number 273, Ivar van de Dolle Jonker. He's born in May 2018. His father is Marcus, his mother Ella W., a star mare from Nicolaas 310. His breeders are the Mrs. J. Seidsma Stienstra and A. Bauma. His owner is Gilly Veenstra, Haskerhorne. Ivar has a kinship of 16.7% and his high at withers is 1.70.
Hengst nummer 274. Hidde van Dulve. Ster is hij inmiddels. Geboren op 21 april 2018. Een zoon van Marcus uit Lief van Dulve. Een kroonsport AA merrie van Gjalt. Hidde is gefokt door mevrouw WPH van Tilburg uit Wijk en Aalburg en in eigendom van Hendrik Ebbinga in Oude Meerdum. Zijn verwantschap is 17,6%. Zijn stokmaat 1,68 meter. Here you see Hidde van Dulve. He is already a star stallion, born in April 2018. His father is Marcus, his mother Lief van Dulve, Crown Sport AA mare from Gjalt. His breeder is Mrs. van Tilburg uit Wijk en Aalburg en his owner Hendrik Eppinga uit Ordemeerdum. Hidde, his kinship is 17,6% and his high at with us 1,68. Nummer 275, Kai S. Hop, geboren in 26 mei 2019. Kai is een zoon van Jouwe 485 uit Sietske van de Skans, een stermerrie van Tjerk. Hij is gefokt door L. Hopster uit Sipkelo en in eigendom van Paul en Martin Tank uit Vragende. Kai heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en een stokmaat van 1,64 meter. Here you see number 275, Kai S. Hop. He's born in May 2019 as a son of Jouwe out of Starmare Sietske van der Skans. And she's a daughter of Tjerk. His breeder is L. Hopster and his owners the Martin and Paul Tank from Vragende.
The kinship of Kai is 18.3%. His height at width is 1.64. We maken even een klein sprongetje naar nummer 277. Israël, geboren 18 april 2018. Israël is een zoon van Omer 493 uit Zandra van Bartlehem, sterpreferent, dochter van Karst 362. Hij is gefokt door de familie Visser en in eigendom van Stefanie Dietrich uit Meinzershagen. Zijn verwantschap is 15,9% en zijn stokmaat 1,63 meter. Here you see number 277. Israel. He's born in April 2018 as a son of Omer and his mother is Sandra van Bartlehem, a star preferent mare from Karst. The breeder is Family Visser and his owner is Stefanie Dietrich, Meinershagen in Germany. The kinship of Israel is 15.9%. His height at width is 1.63.
En van 277 gaan we weer even een stapje terug naar 276. Johan V. van de Mietwaai. Geboren op 24 april 2019. Een zoon van Jouwe 485 uit Elske V. van de Mietwaai Ster. Zij is een dochter van Deutschen. De fokker-eigenaar is R.H. Veenstra uit Surhuzum. Het verwantschapspercentage van Johan is 17,4% en zijn stokmaat is 1,65 meter. This is stallion number 276, Johan V. van de Mietwaai, born in April 2019. He's a son of Jouwe and his mother is Elske V. van de Mietwaai, a star mare from Deutschen. His breeder owner is R.H. Veenstra, Surhuzum. Johan's kinship is 17.4% and his high at withers 1.65. Nummer 278, nummer 278, Lucas S.C., geboren in mei 2019, een zoon van Omer uit Lotta van Pamhuis, stermerrie van Andries 415. De fokker-eigenaar is Saskia Sigma uit Westerbeven. Het verwantschapspercentage van Lucas is 16,9%. De stokmaat is 1,61 meter. This is number 278. Lucas, a son of Omer out of Lotta van Pamhuis, a star mare from Andries 415. Lucas is born in May 2019.
His owner breeder is Saskia Sigma Telgte from Westerbeven. Lucas's kinship is 16.9%. His height at withers 1.61. Nummer 280, Hauke van de Nijmonne. Hij is geboren 25 mei 2018. Een zoon van Nane 492 uit Wouw PH. Een ster-AA-merrie van Fritsen. Hauke is gefokt en in eigendom bij mevrouw Mulslegel uit Drachten. Zijn verwantschapspercentage is 17,7% en zijn stokmaat is 1,66 meter. HOC Stallion number 280, Hauke van de Nijmonne. He's born in May 2018. His father is Nane. His mother is Wouw PH, a star AA mare from Fritsen. His breeder owner is Mrs. J. Mulslegel from Drachten. Hauke's kinship is 17.7%. His height at withers 1.66.
We gaan zo dadelijk naar de laatste hengst op het straatje vanmorgen. En dan verplaatsen we naar de kooi voor het stukje vrije beweging. En dan zijn de jonge hengsten van het lineair scoren en van het straatje naar de kooi helemaal hun eerste bezichtiging doorgelopen. This is the last stallion of this morning on the street. And after that we go to the cage for the free movement. Nummer 281, Jesse van der Polen. Jesse is geboren in mei 2019. Hij is een zoon van Nane. En zijn moeder is Tine van der Polen, een stermerrie van Andries. De fokker-eigenaar van Jesse is mevrouw P.M. Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag. Zijn verwantschap is 17,4% en zijn stokmaat 1,64. Number 281, Jesse van der Polen. He's born in May 2019 as a son of Nane. His mother is Tine van der Polen, a star mare from Andries. His breeder owner is Mrs. P.M. Annema Hoekstra, Hoornsterzwaag. Jesse's kinship is 17,4% and his height at withers is 1,64. En met hengst nummer 281 sluiten we het ochtendprogramma af op de straat. We gaan even een korte koffiepauze nemen. En dan zijn we om 10 uur weer terug bij u voor de presentatie van de hengsten in de kooi. This was the last stallion on the street. We have a short coffee break of 10 minutes. We will be back with you at 10 o'clock for the free movement of the stallions in the cage.
Nou, dames en heren, het is 10 uur. Dus we zouden doorgaan met de jonge hengsten vandaag in de kooi. Ik zeg, laat maar komen die mannen. We beginnen zo dadelijk bij nummer 250. En de afgelopen 4 dagen hebben zich inmiddels 81 jonge hengsten geplaatst voor de tweede bezichtiging die in januari ook op deze prachtige plek zal plaatsvinden. Het gastvrije Harig, wat ondertussen wel een beetje onze thuisbasis is geworden, na de centrale keuring, de eerste bezichtiging en straks dan ook nog de hengstenkeuring. 81 jonge hengsten, maandag waren er 25, dinsdag 23, woensdag 18 en gisteren 15. De ervaring leert dat van alle hengsten die op de eerste bezichtiging verschijnen, pak een beet ongeveer 30% het sterpredicaat haalt. Dus dat betekent dat er zo'n rond de 100 hengsten mee zullen gaan naar de tweede bezichtiging. Vorig jaar en het jaar daarvoor hebben we dat zo'n beetje gered. En zoals het nu lijkt liggen we ook weer op die koers. Want ruim 300 hengsten hebben zich aangemeld voor deze eerste bezichtiging. And ladies and gentlemen, we're going for the free movement in the cage from our stallions. And until so far the first 4 days, 81 stallions became star and had deserved a ticket to the second viewing. We start with number 250. Jurjen VDM, nummer 250. Jurjen is geboren in maart 2019. Hij is een zoon van Alwin. Zijn moeder is Femke N, een sterrenmerrie van Andries. Zijn grootmoeder Simke van der Homar, een sterrenmerrie van Beert 411. Gevolgd door Imkje, sterpreferent prestatie, een dochter van Tjalling 235. En Imkje is meteen ook de moeder van stamboekhengst Ilke. Jurjen komt dus uit dezelfde lijn als Menne en Ilke uit merriestam 28. Zijn verwantschap is 18,4%. Zijn stokmaat 1,63 meter. Hij is gefokt door S.J. van der Meulen uit Siegerswoude en in eigendom van J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Number 215 is Jurjen VDM. He's a son of Alwin. His mother is a star mare from Andries. His grandmother a star mare from Beert 411. Simke van der Homar. The third mare in line is Imkje. She's star preference prestatie, a daughter of Tjalling 235. And Imkje is also the mother of studbook stallion Ilke. So Jurjen is from mare line 28. It's the same mother line as the stallions Menne and Ilke. Jurjen has a kinship of 18.4%. His high at Widders is 1.63. His breeder is S.J. van der Meulen and his owner J.J. van der Meulen Broek Noord.
Nummer 251, Jelle van de Egberdinahoeve. Jelle is het zoon van Alwin en zijn moeder is Marieke van de Egberdinahoeve, sport AA stermerrie van Norbert. De tweede merrie in lijn is Madame van de Egberdinahoeve, sterprestatie, een dochter van Jasper 366. Gevolgd door Anouska, de sterpreferente dochter van Tjimme. Gevolgd door stermerrie Lida, is een nakomeling van Diember. Jelle komt uit de merriestam 103. En wie die merriestam uitpluist, komt er paarden tegen die het geweldig doen in de sport en in het gebruik. Jelle is een halfbroer, Ebert van de Egberdinahoeve, een zoon van Nane. Werd in 2020 al aangewezen voor de voorrijdagen. En naast de stersport een AA-merrie Marieke heeft de grootmoeder ook een kroon AA-merrie gebracht van Mijnse. Jelle heeft een verwantschapspercentage van 18,8% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt door Suzanne Wind en Jan Bouwman. En wat is het dan mooi als je zelf in het kooiteam zit en je fokproduct nog een rondje kan zien draven en galopperen. De eigenaar is stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Nummer 251 is Jelle van de Egberdinahoeve. He's born in February 2019 out of mare line 103. A son of Alwin. And his mother is Marieke van de Egberdinahoeve, Star Sports AA mare from Norbert. And these days she's living in the United States. The grandmother of Jelle is Madame, a daughter of Jasper. And Madame is a star prestatie mare. The third dam in line is a star preferent mare of Tjimme. And then there's a star mare of Diemer. Jelle, his pedigree is full of very good sport horses. His half-brother, Ebert, a son by Nane, was in 2020 also selected for the instruction days. Jelle has a kinship of 18.8% and a height and width of 166. He is bred by Suzanne Wind en Jan Bauma and owned by stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Nummer 252, Jacco van de Broekviene, geboren 16 juni 2019. Zoon van Johannes uit Minke van de Broekviene. Een kroonsportprestatie, triple A-merrie, dankzij een excellente IBOP van 90 punten. Minke is een dochter van Jasper. En de grootmoeder van Jacco is Joke van de Himmen. Preferent prestatie, dochter van Leffert. De derde merrie in lijn is de stermerrie Ilse F., dochter van Peke 268. De moeder van Jacco heeft inmiddels een hengst aangewezen gehad voor het Centraal Onderzoek. De tjallezoon Milo van de Broekvinnen. En de nakomelingen van haar hebben ook zeer goed gescoord in de aanlegtesten. Jacco is gefokt in eigendom van Marta van der Meulen. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en een hoogtemaat van 1,62 meter. Nummer 252 is Jacco van de Broekvinnen. He's a son of Johannes and his mother is Minke. A crown sport prestatie triple A mare thanks to an excellent IBOP of 90 points. Minke is a daughter of Jasper. The grandmother of Jacco is Joke van de Himmen, preferent prestatie, a daughter of Lefferts. The third mare in line is Ilse F., a star mare from Peke.
Jacco is from mare line 44, and that's an extremely good sports line. A half-brother of Jacco also was selected for the central examination. That was Charles son Milo van der Broekvine. Jacco is owned and bred by Marta van der Meulen uit Drachten. His kinship is 18.2% and his high at Widders is 1.62. Nummer 253, Huck M. Geboren in juni 2018. Hij is een zoon van Johannes. Uit Iris M. stermerrie van Jasper. Gevolgd door Morena van de Bovenhoek. Stermerrie van Thomas 327. En de derde merrie in de lijn is Aukje van de Zielsroeren. Een stamboekmerrie van Jochem. Huck M. is gefokt en in eigendom van mevrouw Christina Manea. Zij komt uit Judith Prahova uit Tsjechië. Zijn verwantschap is 18,1% en zijn stokmaat 1,64 meter. De grootmoeder van Huck M. heeft 4 nakomelingen gekregen. En daarvan werden er 3 ster. En dat is toch een mooi gemiddelde. In the cage you see number 253. Huck M. He's a son of Johannes. And his mother is Iris M., a star mare from Jasper. His grandmother is Morena van de Bovenhoek, a star mare from Thomas. And the third mare in line is Aukje van de Zielsroeren, a studbook mare from Jochem. Huck M. is owned and bred by Mrs. Christina Manea, and she lives in Judith Prahova in Czechia. Huck has a kinship of 18.1% and his height at Widders is 1.64. And I think he's also suited for jumping. In this model line, there's an interesting thing to mention about his grandmother. She got 4 offspring, and 3 of them got her star predicate.
Number 254. Nummer 254. Jelle van de Lange Ekers. Jelle is een zoon van Johannes uit Bobbegje van de Lange Ekers. Een voorlopig kroonmerrie van Hessel. Grootmoeder is Jacoba van de Lange Ekers, een stamboekmerrie van Tjalbert 460. En de derde merrie in de lijn is Maartje, sterpreferente dochter van Thomas. Gevolgd door Nena, ook een sterpreferente merrie, en van Jimme. Jelle komt uit de merriestam 19. En dat is de stam waar ook de stamboekhengst Bikkel 470 uit voortkomt. Jelle heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en een stokmaat van 1,68 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Bakker uit Harskerhorne. Nummer 254 is Jelle van de Lange Ekers. He's a son of Johannes. And his mother is a preliminary crown mare from Hessel, Bobbegje van de Lange Ekers. His grandmother is Jacoba van de Lange Ekers, a studbook mare of Tjalbert. And the third mare in line is Maartje, a star preference mare from Thomas. And then in the line of mares, Nena, a star preference Jimme. It means that Jelle is from mare line 19. And that's also the line from which Bikkel 470 comes from. Jelle has a kinship of 18.2% and his height at withers is 1.68. He's bred and owned by H. Bakker Harskerhorne. Nummer 255, Hielke van de Roorda-Daam. Hielke is een zoon van Johannes uit een stermerrie Sielke Hiske van Andries. Zijn grootmoeder is Hiske van het Wildpaard, een stermerrie van Vetze. En de derde merrie in lijn is Trudewee, een sterpreferente dochter van Reitse. En dan volgt stermerrie Grieske van stal Robedoor. Hielke is het eerste veulen van Silke Hiske. Uit een mooie vruchtbare lijn van merriestam 13. De grootmoeder van Hielke heeft 13 nakomelingen gekregen, waaronder de eerste ook meteen een mooie sportmerrie was. Hielke heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en zijn stokmaat is 1,69 meter.
Hij is gefokt door W.R. Boonstra uit Niebert en in eigendom van Brit Ballast en Henriette Mijnsma uit Tollebeek. Hielke van Roordadeem is the number 255. He's born in April 2018, a son of Johannes, and his mother is a star mare from Andries. His grandmother is a star mare from Vetse, and the third dam in line is a star preferent mare from Reitse. Hielke is first foal of Silke Hiske, and his grandmother gave birth to 13 foals, from which the first one became a sport mare. He's from Mareline 13. His kinship is 18.3%, and his height at width is 1.69. Hielke is bred by W.R. Boonstra uit Niebert, and his owners are Brit Ballast and Henriette Mijnsma uit Tollebeek. Nummer 256 is absent. Number 256 is absent. So we continue with number 257. Hielke van de Zomerdijk. Hielke is een zoon van Tjalle en zijn moeder is Wiekje van de Benninger Stersport van Fabe. Grootmoeder Marijke van de Benninger, een ster A-merrie van Tjerk. En dan volgt de ster-merrie Chantal van Lute 304 en dan Lolita. Hielke komt uit de merriestam 65. Zijn moeder is in de eerste premie stermerrie. En haar halfzus is voorlopige kroonmerrie Fine van de Zomerdijk, een dochter van Torben. Van de moeder valt nog wat aardigs te melden. De halfzus won ooit een prijs voor de beste draf op de centrale keuring in 2005. Gina van de Benninger, een dochter van Gerriet. Hielke is gefokt en in eigendom van Henk Smit uit Wochnum. Hij heeft een verwachtingspercentage van 18,1 en een stokmaat van 1,64 meter. Nummer 257 is Hielke van de Zomerdijk. He's a son of Tjalle. His mother is Wiekje van de Benninger, a first premium star mare from Fabe. His grandmother is Marijke van de Benninger, a star A mare from Tjerk. And the third dam in line is also a star mare from Lute. Hielke is van Mareline 65. A half-sister of Hielke is Fine van de Zomerdijk. She is a preliminary crown mare from Torben. Hielke is bred and owned by Henk Smit in Wochnum. He has a kinship of 18.1% and his height with us is 1.64.
Nou, en met nummer 257 hadden we alweer de laatste hengst uit deze groep. En dat betekent dat we de jonge hengsten allemaal in de baan krijgen. Zodat de jury ze nog in stap nog even goed kan bekijken. Waarna straks het oordeel geveld gaat worden. This was the first group of this morning in the cage. The stallions are presented by hand and in walk. So our stallion judging committee can have a look at them. Goedemorgen. Onze eerste groep van de vrijdag, de laatste dag. Ik begin met nummer 250, mag een ronde verder. Dat geldt ook voor nummer 251. Nummer 252, maar ook een ronde verder. Nummer 253, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer nek kunnen hebben, heeft een voldoende lange hals, die iets horizontaal is, de schouder is voldoende schuin. Hij zou in de bovenlijn, rug en kruislenden ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap zou je wat ruimer mogen stappen en ook iets meer buiging in de sprong kunnen hebben. De draf zou wat opwaartser mogen met wat meer tact en zou ook iets meer kunnen komen tot dragen. De galop is iets op de voorhand en zou ook iets ruimer gesprongen mogen zijn. Nummer 254, mag een ronde verder.
Nummer 255. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft veel behang. Ietsje zwaar in zijn kaken. De hals is lang, maar komt iets diep uit de borst. In de bovenlijn zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Kruislenden is wel goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben en ook iets correcter in het voorbeen kunnen staan. De stap zou iets meer ruimte kunnen hebben en mist daar ook wat buiging in de sprong. De draf is wat op de voorhand, mist wat souplesse in de rug en mag meer ondertreden. De galop is wat gehaast en zou meer bergop mogen. Nummer 257, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een iets korte hals die wel verticaal is. Schouder is ietsje steil. Ook in de bovenlijn, rug en kruislenden zou het paard sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard heeft voldoende voorbeenlengte, maar zou ook iets correcter op zijn voorbeen mogen staan. De stap is kort en mist daar ook wat activiteit en zou ook meer tact mogen hebben. In draf is het paard voldoende ruim en in het voorbeen, maar mag opwaartser en meer onderbrengen. De galop moet hij meer bergop en meer onderspringen. Ja, en dat betekent dat uit deze groep 4 hengsten sterk krijgen en doorgaan naar de tweede bezichtiging. Dat zijn de nummers 250, Jurjen VDM, een zoon van Alwin. Nummer 251, Jelle van de Egberdina-Hoeve, ook een zoon van Alwin. Nummer 252, Jacco van de Broekvinnen, zoon van Johannes. En nummer 254, Jelle van de Lange Ekers, ook weer een zoon van Johannes. Dus 2 keer Johannes en 2 keer Alwin. In this group, 4 stallions got an invitation for the second viewing and they became star. Number 215, Jurjen VDM, a son of Alwin. Number 251, Jelle van de Egberdina-Hoeve, also a son of Alwin. 252, Jacco van de Broekvinnen, a son of Johannes. And number 254, Jelle van de Lange Ekers, also a son of Johannes. So, 2 sons of Alwin and 2 sons of Johannes. And of course it's not really clear that they go to the second viewing. Of course they have to do some veterinary checkups next week's months. So, but this star predicate is already in the pocket. Dat was de eerste groep van vanmorgen in de kooi. Wij vervolgen het programma met nummer 258. En wat is er nou leuker als je je eigen gefokte hengst zelf hier mag presenteren? Jordi heeft zijn eigen hengst vast, heel de Hoeve Hunk. Hij is dus gefokt in eigendom van de jongeman die ervoor loopt. Hunk is een zoon van IJzer. En zijn moeder is Charlie, een stamboekmerrie van Epke. Zijn grootmoeder is Stermerrie van Tjerk, Famke van het Riethof. En de derde merrie in de lijn is Stermerrie Lammy van het Oost van Nammen 308. En dan volgt Sjoertje van het Oost, een sterpreferente merrie. Hunk komt uit merriestam 129. En ook de oud-kampioen van Blauwhuis, Jisse, dochter Bijtske van de
Easterein komt ook uit deze lijn. Familie Jansma uit Makkinga heeft met hun Van het Oost fokkerij ook hele goede paarden gefokt uit deze lijn. Hunk heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Here you see number 258, Hilde Hoevers Hunk. He is bred and owned by the young man in the middle of the ring, Jordi van Middendorp. And he's presenting his own stallion. Hunk is a son of Eise out of a studbook mare. Charlie is his daughter of Epke. His grandmother is Famke van Driethof, a star mare from Tjerk. And the third mare in line is Lammy van 't Oost, a star mare from Nammen. So Hunk is from mare line 129. He has a kinship of 18.2% and his high at Withers is 1.63. Nummer 259, Jelle H. van Neeltje. Jelle is een zoon van Epke. En zijn moeder is Neeltje Imte, een stermerrie van Uldrik. Grootmoeder is Imtje KM, een ster dubbel A-merrie van Minsen. En de derde merrie in zijn lijn is Teunie Boszorg, een stermerrie van Brandes 345. Jelle komt uit de merriestam 35. En zijn grootmoeder verdiende het dubbel A-predicaat met een IBOP van 78 punten, waarbij ze voor de draf een 8,5 kreeg. Zijn grootmoeder heeft ook een zoon met een triple A sternotering. Dat is Mijnte 490 zoon Graaf Boszorg. Jelle heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt door M.W. Haverkamp uit Linden en in eigendom van P. Molenaar in Serenhoek. Number 259 is Jelle H. van Neeltje. He's born April 2019, a son of Epke, and his mother is a star mare from Uldrik. His grandmother is a star double A mare from Minsen, and she deserved the double A thanks to an IBOP of 78 points with an 8.5 for her trot. The third dam in the line van Jelle is Teunie Boszorg, a star mare from Brandes. And then there comes a star preferent mare
Touwtje. Jelle is from mare line 35. He has a kinship of 18.2% and a high Edwiges of 1.66. Nummer 260. Kik van het Lansink. Kik is een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Wiep van het Lansink. Model, sport, preferent, prestatie en een triple A-notering. Dankzij een IBOP van 86 punten. Wiep is een dochter van Beert 411 en een fantastische fokmerrie. Afgelopen jaar werd ze genomineerd voor de titel Paard van het Jaar. En dit jaar is de vader van Kik aan de beurt voor de genomineerden. Jurre. De grootmoeder van Kik is Lopke van het Lansink. Zij is een ster sport preferent prestatie, triple A, dochter van Maiko. En zij verdiende die triple A-notering met 83 punten voor een IBOP. De derde merrie in lijn is Gooitje, een stermerrie van Oelge. En dan volgt een stermerrie Hermke. De van de Lansink Fokkerij heeft de goede keuringspaarden afgeleverd. Kik is gefokt en in eigendom van Rinus Lohman en Carla Nijdam. In het gebruik valt deze merrielijn op door prachtige scores in de aanlegtesten. Kik heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Kik is de son of Jurre. His mother is Wiep van het Lansink. She's model, sport, preferent, prestatie en triple A. Thanks to an IBOP of 86 points. De second mare line is Lopke van het Lansink. A star, sport, preferent, prestatie, triple A score and the daughter of Maiko 373. Kik is from mare line 8. And he comes from a strong breeding family from Rinus Lohman and Carla Nijdam. It's a family line with great scores in the tests. Kik has a kinship of 18.3% and his height at Widders is 1.65. Nummer 261 is Leo van de Groene Steeg. Hij komt uit de merrielijn 99. Hij is een zoon van Epke,
uit Sjoeke, uit het Leeglaan. Een stermerrie van Tijen, gevolgd door een sterpreferente dochter van Dirk. En dan een sterpreferente prestatiedochter van Lamme 260. Leeuw komt uit de lijn van Fijke Holtrop, waar ook dekhengst Rick uit voortkomt. En ook het bekende tuigpaard Gerbrand, die met Fijke Holtrop veel successen heeft behaald, komt uit deze merriestam 99. Leeuw heeft een verwantschap van 17,6% en een stokmaat van 1,66. Hij is gefokt door de familie Volmer uit Lunteren en in gemeenschappelijk eigendom met de broers Paul en Martin Tank uit Vragender. Nummer 261 is Leeuw van de Groene Steeg. He's from Dam Line 99. The line also the studbook stallion Rick comes from. Leeuw is a son of Epke. His mother is Sjoeke uit de Leeglaan, a star mare from Taaien. And the second mare is a star preferent daughter of Dirk. The third mare, a star preferent prestatie mare of Lammert 260. He has a kinship of 17.6% and a height width of 166. He's bred by the family Volmer in Lunteren and in co-ownership with the brothers Paul and Martin Tank from Vragender. Nummer 262, Kobus van het Oud Jip. Geboren in juni 2019 en hij komt uit de merriestam 12. Hij is een zoon van Marcus en zijn moeder is Doetie van het Oud Jip, een dochter van Harmen 424. En Doetie is kroon en dubbel A dankzij een IBOB van 80 punten. Zijn grootmoeder is Fenna van het Oud Jip, een model AA merrie van Anne 340. En de derde merrie in de lijn is Maaike Uttepolder, een stermerrie van Jurre. En de vierde merrie is Hilde Ster Preferent. Met merriestam 12 komt Kobus uit dezelfde lijn als de stamboekhengsten Wiert en Yildert. Kobus heeft een verwantschapspercentage van 17,7%. Hij heeft een stokmaat van 1,64 meter. Nummer 262 is Kobus van het Oud Jip. He descends from mare line 12. And that's also the line for studbook stallions Wiert en Yildert. His father is Marcus. His mother is Doetie van het Oud Jip and she's a crown AA mare from Harmen. She deserves the AA thanks to an IBOB of 80 points. His grandmother is Fenna van het Oud Jip. She's a model AA mare from Anne and she deserves the AA thanks to the 79.5 points in an IBOB. The third mare is a star mare from Jurre. And the fourth mare is Hilde Star Preference. Kobus has a kinship of 17.7% and his high at withers is 1.64. His breeder owner is BA en AC Arts Nij Bates.
Met nummer 263, Liewe de B. Liewe is een zoon van Jurre. Zijn moeder is Dieke IT, een stermerrie van Beert. De tweede merrie in de lijn is Eefke van der Bosk, sterpreferente merrie van Niekle. En de derde merrie in deze lijn is Imkje, sterpreferent prestatie. Een dochter van Tjalling en tevens de moeder van Ilke. De vierde merrie is stermerrie Toltje. Liewe is geboren in maart 2019 en hij komt uit de merriestam 28. En dat is dezelfde merrielijn als die van de hengsten Menne en Ilke. Volle zus van zijn moeder is Nienke van de Skanswieken. En die is ook meteen de moeder van Menne. Liewe heeft een verwantschapspercentage van 18% en een stokmaat van 1,68 meter. Hij is gefokt door J. de Boer uit Opende en in eigendom van T. de Boer uit Sint-Johannesga. Number 263 is Liewe de B. He's a son of Jurre and his mother is Dieke IT, a star mare from Beert. He's from Mareline 28. His grandmother is a star preferent daughter of Niekle. And the third dam in line is Imkje, a daughter of Tjalling, and she's also the mother of Ilke. A full sister of Liewe's mother is also the mother of Studboek stallion Menne. Liewe has a kinship of 18%. His height at withers is 1.68. He's bred by J. de Boer, Opende, and his owner is T. de Boer in Sint-Johannesga. Nummer 264 is absent. Dus dat betekent dat we doorgaan met nummer 265. Alweer de laatste hengst uit deze groep. IJsman van Dijkmania Staten. IJsman is geboren in mei 2018. Hij komt uit de merriestam 50. En hij is eigenlijk een dubbele Douwe Dijkman fokproduct. IJsman is namelijk een zoon van Nuttert van Dijkmania Staten. Een Veulenboek sporthengst. Met als vader Ulrik 383. En de moeder van Nuttert is Zazu van de Zonsgaat, een stermerrie van Gjalt. En ook aan moederszijde voert IJsman het Dijkmania Statenbloed. Lellebel van Dijkmania Staten, de stermerrie van Tjalke. Gevolgd door de grootmoeder stermerrie Nan Abel van de Zonsgaten, dochter van Jasper. De derde merrie in lijn is Ann Abel van het Boekenhof, sterpreferent van Oepke. En de vierde merrie is Alei, de sterpreferente merrie.
Van zijn moeder valt nog te zeggen dat zij als veulen grote indruk maakte met een geweldige draf. En kampioen van Veulens werd in Blauwhuis. En reservekampioen op de centrale keuring. De bekende Habe Merrie Anne-Aline van der Zonsgaten komt ook voort uit deze lijn. Hier zie je IJsman van Dijkmania Staten. Hier is een double Dijkmania Staten stallion. His father is full book stallion Nuttert van Dijkmania Staten. En Nuttert is Ulrichson out of Kjalt Starmare. His mother is Lellebel van Dijkmania Staten, a Starmare from Chalke. And his grandmother is a Starmare from Jasper. IJsman komt uit comes from the strong breeding line of Douwe Dijkman. Mare line 50. His kinship is 16.9% and his height at width is 1.62. And as you can see, Iceman is not as cold as ice, but he's hot like a Frisian stallion. En met IJsman hebben we de laatste uit deze tweede groep gehad. IJsman was the last from the second group today. And it means that all the stallions from this group will come to the cage and wait for the final decision of our judging committee.
beginnen met nummer 258. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder is voldoende van ligging. Het paard zou ietsje sterker in de bovenlijn mogen. Het kruislenden zou ietsje meer aangesloten kunnen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Het paard zou iets meer lengte in de benen kunnen hebben, is wat kortbenig. De stap was voldoende ruim, maar zou wat meer tact mogen hebben. In draf is het paard wat gehaast. En dan mist hij het zweefmoment en zou hij ook iets ruimer mogen zijn. In galop is hij wat op de voorhand en is hij ook wat gehaast. Paard nummer 259, een paard met een edel hoofd, veel halslengte, is ook voldoende verticaal. De schouder is lang en ook schuin, is ook sterk in de bovenlijn, ietsje strak op zijn lendenpartij. Kruis is wat recht en voldoende van lengte. Het paard zou misschien iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. En is daar ook iets stijl gecoacht. De stap zou meer tact en zuiverheid mogen hebben en ook meer ruimte. De draf is hij voldoende ruim in het voorbeen, maar zou hij ook iets meer tact mogen hebben en ook iets meer ruimte in het achterbeen zou iets meer moeten ondertreden. De galop miste wat souplesse en zou ook ruimer mogen springen. Nummer 62, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft ietsje zware kaken, de hals is voldoende van lengte, is ook voldoende verticaal. Schouder is ietsje steil, ook in de bovenlijn zou het paard in de rug ietsje sterker mogen zijn. Kruislenden is goed aangesloten, het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft een lang voorbeen. De stap is ruim en taktmatig, maar in draf dan mag hij meer in oprichting komen draven en zou hij ook meer tot dragen mogen komen. De galop is wat neerwaarts en zou meer bergop en ook meer onder moeten springen. Nummer 261. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook een lange hals, die ook voldoende verticaal is, heeft een iets steil schouder. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Kruislenden is goed aangesloten. Het kruis is wat kort en iets hellend. Het voorbeen is voldoende van lengte. Het achterbeen is wat sabelbenig en lang. De stap zou meer tact en meer ruimte moeten hebben. De draf heeft hij voldoende ruimte, maar mist daarin ruggebruik en komt niet te dragen. In galop is hij voldoende opwaarts, maar zou hij ruimer mogen springen. (262) gaat dan naar de uitgang, zie ik, maar mag hier nou even blijven. 262 heeft een voldoende edel hoofd en ook een voldoende lange hals. Schouder is wat steil. De rug is voldoende sterk, ook kruislenden is goed aangesloten. Het kruis is lang en ietsje hellend. Het paard stapt ruim en taktmatig, maar de draf is iets op de voorhand en mist daar in front en ruggebruik. De galop is wat gehaast en zou meer bergop moeten springen. Nummer 263 gaat een ronde verder. Nummer 265. Het hoofd is zou iets edeler mogen zijn. De hals zou ook iets meer lengte kunnen hebben, is wel verticaal. Komt iets diep uit de borst. Schouder is voldoende van ligging. Paard zou er in de bovenlijn ietsje sterker mogen zijn. Ook kruislenden zou iets beter aangesloten kunnen zijn. Het kruis is kort en zou iets hellend. Het voorbeen is voldoende van lengte.
In stap zou het paard meer tact moeten laten zien en ook meer ruimte. De draft is hij ook gehaast en zou hij ook meer tact moeten laten zien. De galop is voldoende bergop en ruim gesprongen. Ja, en daarmee heeft de hengsten jurycommissie 1 paard, 1 jonge hengsten ster gemaakt en doorgelaten naar de tweede bezichtiging. Nummer 263. Liewe de B, een zoon van Jurre. One stallion in this group got his star and is invited for the second viewing in January. And that's Liewe de B, and he is a son of Jurre.
Dankjewel Bas. En Stoffel, de baan ligt er weer picobello bij. Het is fijn dat het allemaal zo vlot en mooi verloopt deze week in Harig. En we zijn het eigenlijk wel een beetje gewend op deze plek dat alles tot in de puntjes verzorgd is. Waarvoor onze dank. We gaan door met nummer 267. Want 266 komt niet meer in de kooi. Daar houdt het avontuur op naar het straatje. Voor deze keer tenminste. Nummer 267. De eerste hengst uit de derde groep. En dat is Jelke van der Polen. Jelke is een zoon van Nane. En zijn moeder is Juwiel van Bommelstein, stermerrie van Tjerk. De grootmoeder is Maria Anna V. stermerrie van Olof. En de derde merrie in de lijn is Otella, een stermerrie van Naan. Jelke komt uit de merriestam 129. Hij is geboren april 2019. En in zijn moederlijn komen we de merries Renova en Matsje tegen van Meint Postma uit de Tjerkgaast. Ook de dekhengsten Sjaard en Franke komen uit deze lijn. Jelke heeft een verwantschap van 18,2% en een hoogtemaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag. Nummer 267 is Jelke van der Polen. He's from Mareline 129. And he's born in April 2019. His sire is Nane and his dam is Juwiel van Bommelstein, a star mare from Tjerk. His grandmother Maria Anna V, a star mare from Olof. And the next dam in line is Otella, a star mare from Naan. He is owned and bred by Mrs. Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag. It's a very nice mare line. Also the famous Renova and Matje. Two mares from Meint Postma you will see in this line. And of course Stadboek stallions Sjaard and Franke come from this line. Jelke has a kinship of 18.2% and his height at Widdes is 1.61.
Met nummer 268, Jelmer van de Groeneweg. Geboren in maart 2019. Jelmer is een zoon van Hette. Zijn moeder is het teekje K. Een ster, een triple A merrie. Die op haar ABFP 84 punten haalde met een 8,5 voor galop. Zijn moeder is een dochter van Epke. De tweede merrie in de lijn is Elbrich van de Oudeloop. Een sterpreferent, ook een triple A, dochter van Monte. Elbrich kreeg 84 punten voor haar ABFP en 9 voor de showproef. De derde merrie in de lijn van Jelmer is Jitske van Friedrich. Sterpreferente dochter van Tjerk. Gevolgd door Wiske van het Oost, sterpreferent. Dus dat betekent dat na de moeder van Jelmer 5 merries sterpreferent op een rij voorkomen. De lijn waar Jelmer uit afkomstig is ook de merrielijn van Elke 468. Jelmer heeft een verwantschap van 18,3%. En zijn stokmaat is 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van MG Vos uit Wijk en Aalburg. Hier you see Jelmer van de Groeneweg. He is born in March 2019, a son of Hette. And his mother is a star triple A mare, Teekje K, a daughter of Epke. She deserved her triple A thanks to an ABFP score of 84 points. And she got an 8.5 on her canter. The grandmother of Jelmer is Elbrich van het Oudeloop, star preferent and also a triple A predicate thanks to an ABFP of 84 points and a 9 for show driving. Jelmer has, after his mother, 5 mares in his line who are star preferent. And he descends from the same mare line as Alke 468. Jelmer has a kinship of 18.3% and his high at winners is 1.62. Nummer 269, Jonker B.A. Zoon van Johannes. Uit Wetteblom van het Jonge. Stermerrie van Ilke. De grootmoeder is stersportmerrie Zwaneblom V. Van Gaaien. De derde merrie in de lijn is Peerskeblom. Sterpreferent prestatie. Dochter van Wessel 237. Jonker komt uit de merriestam 44, uit de goedfokkende merrielijn van Jelly Veldman. Paarden die het goed doen in de sport en in het gebruik. Jonker heeft een verwantschap van 17,1% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Hij is gefokt door de dames Boersma Adema en Boersma uit Wommels. En in eigendom van Jan Wietse de Boer en Emma van der Woude uit het Heidenskip. You see number 269, Jonker. Jonker B.A. He's from Mareline 44. He's sired by Johannes. And his mother is Wetteblom van het Jonger, a star mare from Ilke. His grandmother is Zwaneblom V., a star sportsmare from Gaaien. And the third dam in line is Peerskeblom, a star preferent prestatiemare from Wessel. It's
Quite a good breeding mare line from Jelly Veldman. And lots of horses from this line do very well in sports. Jonker BA has a kinship of 17.1% and his height at withers is 1.63. He is bred by the Mrs. Boersma Adema and Mrs. Boersma van Wommels. And he's owned bij Jan Wietse de Boer en Emma van der Woude from het Heidenskip. Number 270, Carolus Vrieswijk. Carolus is geboren in maart 2019. Hij is een zoon van Hette uit Wiemerke H, een stermerrie van Gerben. Zijn grootmoeder is Imke Wiemeke, een modelmerrie met een triple A-notering. Ze haalde voor haar IBOP 83 punten. En voor de stap een 8. De derde merrie in de lijn van Carolus is Wiemerke van Suderwij. Een stermerrie van Doeken. En dan volgt stermerrie Fabiola. Carolus komt dus uit de merriestam 159. Van zijn grootmoeder Imke Wiemeke valt nog te melden dat zij ook de moeder is van een oud centrale keuringskampioene, Trudy. Model AA, dochter van Wikke. Carolus heeft een verwantschapspercentage van 17,9% en een hoogtemaat van 1,65 meter. Number 270 is Carolus Vrieswijk. He's a son of Hette, out of Wiemerke H, a star mare from Gerben. His grandmother is Imke Wiemeke, a model triple A mare from Lolke. And she deserved her triple A predicate thanks to an IBOP score of 83 points with an 8 for walk. The third mare in this line is Wiemeke van Suderwij, a star mare from Doeken. Carolus is from mare line 159 and his grandmother is also the mother of an old champion of the Central Mare Inspection, Trudy, a daughter of Wikke. And Trudy was a model and AA. Carolus has a kinship of 17.9% and a height at withers of 1.65. He is bred by KDP Van Wijk Aarlanderveen and his owners are the family tank in Vragende.
Nummer 271. Number 271. Hendrik van Hilberalti. Zoon van Jurre. Uit Richt van Lutke Pijnjem, sterpreferent. En de dochter van Rindert. De tweede merrie in de lijn is Tjalda van Lutke Pijnjem. Model sportpreferent prestatie. Fabe, dochter. De derde merrie uit deze uitmuntende moederlijn is Setske F. Sterpreferent prestatie. De dochter van Feitse. En dan weten de kennis dat het gaat om de moeder van Beert. De vierde merrie in de pedigree van Hendrik is Kinke, model preferent. Dat betekent dat de Hendrik uit de merriestam 50 komt. En hij is een halfbroer van de KFPS-stamboek hengst Teun 505. Hij komt uit de bijzonder goede fokkerij van Lutke Pijnjem van Weilen Nanne Ozinga. Hendrik heeft een verwantschap van 18% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van B. Veldhuizen in Putten. Hier zie je Hendrik van Hilberalti, number 271. As you can see, he is quite enthusiastic. He's a son of Jurre. His mother is Richt van Lutke Pijnjem, star preferent daughter of Rindert 406. Tjalda van Lutke Pijnjem, model sports preferent prestatie, is his grandmother and she's a daughter of Faber. The third mare in line is Setske F, star preferent prestatie, and she's also the mother of Beert. Hendrik comes from an excellent breeding family from mare line 50. And he is a half-brother to Studboek stallion Teun 505. Hendrik has a kinship of 18%. His height at withers is 1.62. And he's bred and owned by B. Veldhuizen in Putten. Number 272, nummer 272, Jarno R. Een zoon van Marcus 491 uit de Venna Ingrid B. Stermerrie van Dries. En dan komt grootmoeder Ingrid van der Marren, stermerrie van Tjerk. En de derde merrie in de lijn is een stamboekmerrie van Melle 311. En dan komt wielster Ster Sportmerrie. Jarno komt uit de merriestam 143. En dat is de lijn waar ook
stamboekhengst Maiko 373 uit voortkomt. Jarno heeft een verwantschapspercentage van 18,2 en hij heeft een stokmaat van 1,65 meter. Hij is gefokt door de familie Rijmakers uit Geffen en in eigendom van Hendrik Eppinga uit Oudemeerdum. You see Jarno R. He's born in February 2019 and a son of Marcus. And his mother is a star mare from Dries. Venna Ingrid B. And the second mare in the line is Ingrid van der Marren, a star mare from Tjerk. The next in the line is a studbook mare from Melle. And the fourth mare is a star sports mare named Wielste. So Jarno is from mare line 143, and it's the same line as studbook stallion Maiko 373. Jarno has a kinship of 18.2% and his height at withers is 1.65. He's bred by the family Rijmakers in Geffen and his owner is Hendrik Eppinga uit Oudemeerdum. En we zijn alweer toe uit de laatste hengst uit deze groep. This is already the last stallion from this group. It's number 273, nummer 273, Ivar van de Dolle Jonker. Ivar is een zoon van Marcus 491. Zijn moeder is LAW, een stermerrie van Nicolaas 310. En zijn grootmoeder is Deutsche, een sterpreferente merrie van Fokke. De derde merrie in lijn is stermerrie Iske en dat is een jonge Ike. Gevolgd door model preferente merrie Wiske. Ivar komt uit de merriestam 35. En in zijn moederlijn komt behoorlijk veel mooi oud bloed terug. Een bijzonderheid valt nog wel te vertellen over zijn moeder LAD. Een bijzonder duurzame merrie. Ze was 25 jaar toen ze Ivar op de wereld zette. Ivar heeft een verwantschapspercentage van 16,7 en zijn hoogtemaat is 1,70 meter. Hij is gefokt door de dames Seidsma Stienstra uit Beetse Zwaag en Bauma in de Willep. Eigenaresse is mevrouw Ginny Veenstra uit Haskerhorne. Here you see Ivar van het Dolle Jonker with number 273. He's from mareline 35. He's sired by Marcus and his mother is star mare Nicolaas from Nicolaas 310. His grandmother is a star preferent mare from Fokke and the third mare in line is a star mare from Ike. And then the fourth mare is a model preferent Wiske. Ivar's pedigree is full of old blood and durability, as his mother LAW was 25 years old when she gave birth to Ivar. He has a kinship of 16.7%. His height at withers is 1.70. He's bred by mevrouw Seidsma Stienstra uit Beetse Zwaag en mevrouw A. Bauma uit de Willep. En his owner is Mrs. Ginny Veenstra uit Haskerhorne.
En de hengsten uit de derde groep komen zich met z'n allen melden in de ring. De nummers 267 tot en met 273. En de stand van alle sterhengsten tot nu toe staat op 86. Eens kijken of er hier nog een paar bij komen. Ik denk dat toch wel. Goed zo. Nummer 267. Paard zou iets edeler in zijn hoofd kunnen zijn. Ook iets meer neklengte. De hals is voldoende van lengte. Het is ook voldoende verticaal. Het schouder is wat stijl. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Hij zou kruislenden aansluiting ook iets sterker mogen zijn. Het kruis is wat recht en voldoende van lengte. Voorbeeld is ook voldoende van lengte. De stap is voldoende ruim, maar zou daar wat actiever in mogen zijn. De draf is ook voldoende ruim, maar is achter iets traag. De galop is voldoende bergop en ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 268. Mag een ronde verder. Nummer 269. Mag ook een ronde verder. Nummer 270. Een paard met
een voldoende edel hoofd, zou ietsje meer nek kunnen hebben. Heeft een lange hals, ook een goede schouderligging. Paard is voldoende sterk in de rug. Kruislenden zijn goed aangesloten. Kruis is voldoende lang, maar iets hellend. Paard is, zou iets correcter in zijn voorbeen mogen zijn. Heeft ook een lang voorbeen. Het is ook licht sabelbenig. De stap had hij voldoende tact en ruimte. In draf mist hij de ruimte en zou hij meer souplesse en gedragenheid mogen hebben. In galop zou hij ook meer ruggebruik en ook meer onder mogen springen. Nummer 271 mag een ronde verder. Nummer 272, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange verticale hals, de schouder ligt er schuin in, heeft een voldoende sterke bovenlijn, is een ietsje gedreven op zijn lenden. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. De stand van het voorbeen zou iets correcter mogen zijn, de stap is voldoende ruim, maar zou meer tact mogen hebben. In draf heeft hij ook voldoende ruimte, maar mist daarin het zweefmoment wat. De galop is voldoende bergop. Nummer 273. Een paard met een voldoende edel hoofd, ietsje zwaar in zijn kaken. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, komt iets diep uit de borst. Het paard heeft heel veel schoft, voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard heeft voldoende lengte in de benen. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf is hij wat op de voorhand, zou hij daarin wat meer souplesse mogen hebben. In draf is hij voldoende bergopwaarts, maar zou je meer sprong moeten hebben. En dat betekent dat er 3 jonge hengsten zijn uit deze groep die een ster krijgen en uitgenodigd worden voor de tweede bezichtiging op 13, 14 en 15 januari volgend jaar met de hengstenkeuring. Nummers 268, Jelmer van de Groeneweg, een zoon van Hette. Nummer 269, Jonker B.A., een zoon van Johannes. En nummer 271, Hendrik van Hilberalti, een zoon van Jurre. So 3 stallions deserved their star and get an invitation for the second viewing next year. It's the numbers 268, 269 and 271. 268 is Jelmer van de Groeneweg, son of Hette. Number 269 is Jonker B.A., a son of Johannes. And number 271, Hendrik van Hilberalti, and he is a son of Jurre. And that makes a total until now of 89 young stallions. En daarmee komt het totaal tot nu toe op 89 jonge hengsten die een uitnodiging krijgen volgend jaar voor de tweede bezichtiging. Wij vervolgen het programma met nog 1 groep hengsten hier in de kooi voor de lunchpauze. En dat zijn de nummers 274 tot en met 281. Dus nog 1 groep jonge hengsten. En vanmiddag dan hebben we nog 3 groepen met jonge hengsten en ook ietsje oudere jonge hengsten. En daar zullen zich ook een aantal nog aangespannen en onder het zadel laten zien. Maar we gaan eerst door met nummer
274. 274 is Hidde van Dulve. En Hidde is al een sterhengst. Hij is geboren op 21 april 2018. Dus hij weet wat er moet gebeuren vandaag. Hij is een zoon van Marcus. En zijn moeder is Lief van Dulve. Een kroonsport AA Merrie van Gjalt. En zij verdiende haar dubbele A met een 79 punten voor haar IBOP. De grootmoeder van Hidde is Vaya Condios, een ster AA Merrie, die ook 79 punten kreeg voor haar IBOP. En de derde Merrie in de rij is Minora Boszorg, sterpreferente dochter van Anton. En dan volgt de welbekende modelpreferente Hanneke Boszorg. Hij komt dus uit de stam 50. Een bijzondere predicatenrijke en sterk fokkende stam uit de fokzekere Boszorg-tak. Een halfbroer van Hidde, dat is Yannick van Dulve, een zoon van Fabe, werd in 2018 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Hidde heeft een verwantschapspercentage van 17,6% en zijn stokmaat is 1,68 meter. Hij is gefokt door mevrouw Gabrielle van Tilborg uit Wijk en Aalburg, een eigendom van Hendrik Eppinga uit Oude-Middem. Number 274 is Hidde van Dulve. He is a son of Marcus and his dam is a Crown Sport AA mare from Gjalt. She deserved 79 points in her IBOP. His grandmother is Vaya Condios, a star AA mare from Velle. And she got also 79 points in IBOP. The third dam in line is Minora Boszorg, star preference and a daughter of Anton. And the next dam is the well-known Hanneke Boszorg, model preference. So it means that the Hidde is from mare line 50, a really strong breeding line. And this is the Boszorg line. A half-brother of Hidde, that is Yannick van Dulve, a son of Fabe, got an invitation for the central examination in 2018. Hidde has a kinship of 17.6% and his height at Buddhist is 1.68. He's bred by Gabrielle van Tilborg uit Wijk en Aalburg en is owned by Hendrik Eppinga uit Oude-Middem. Nummer 275. Nummer 275. Kai S. Hop. Kai S. is geboren in mei 2019. Hij is een zoon van Jouwe en hij komt uit Sietske van der Skans, een stermerrie van Tjerk. Zijn grootmoeder is Eelkje van der Skans, een stermerrie van Teunis. En de derde merrie in de lijn is Trienke J, een stermerrie van Oepke. Kai komt uit de merriestam 8. En deze tak van de familie is beter bekend als de Bauma-tak. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. En zijn stokmaat is 1,64 meter. De fokker is Elle Hopster uit Sipkelo. En de eigenaren, de broers Martin en Paul Tank uit Vragende.
Number 275 is Kai S. Hop. He's a son of Jouwe. And his mother is Sietske van der Skans, a star mare from Tjerk. And then Ilkje van der Skans, a star mare from Teunis. And the third mare in line is a star mare from Oepke. Kai is from mare line 8 and is well known as the Bauma line. Kai has a kinship of 18.3% and his height at withers is 1.64. He is bred by L. Hopster in Swipkelo and is owned by the family tank in Vragender. Hengst nummer 276, Johan V. van de Mietwaai. Johan is een zoon van Jouwe. En zijn moeder is Elske V. van de Mietwaai, stermerrie van Deutschen. De tweede merrie is Elma, stermerrie van Doeke. En dan komt Jovanka, sterpreferente merrie van Tjimme. Johan komt uit de merriestam 34. Een volle broer van hem, Hessel van de Mietwaai, is vorig jaar aangewezen voor de voorrijdagen. En die komen we weer tegen bij de Friesen Talent Cup. Verderop in de merrielijn van Johan vinden we die Jovanka Merrie. En zij stond ook aan de basis van de Strubbenhof fokkerij van de heer Dagelet. Het is een lijn waar ook dekhengst Wieboud uit voortkomt. Johan heeft een verwantschapspercentage van 17,4% en een hoogtemaat van 1,65 meter. De fokker-eigenaar is R.H. Veenstra uit Surhuzum. Here you see number 276, Johan van de Mietwaai. He was born in April 2019, a son of Jouwe. His mother is Elske V. van de Mietwaai, a star mare from Deutschen. His grandmother is Elma, a star mare from Doeke. And then Jovanka, the star preferent mare of Tjimme. And Jovanka is also the mare who was on the base of the Strubbenhof breeding from Mr. Dagelet. So Johan comes from mare line 34, and it's the dam line, which also descends from Stadboek Stallion Wieboud. A full brother of Johan, Hessel van de Mietwaai, got an invitation for the instruction days last summer. Johan has a kinship of 17.4%. His height at withers is 1.65.
His breeder owner is R.H. Veenstra Surhuizen. In de banen nummer 277. Israël is ongetwijfeld een van de meest besproken hengsten de laatste tijd, of misschien wel het laatste jaar. Vorig jaar heeft hij zich ook gepresenteerd tijdens de eerste bezichtiging. Israël is een zoon van Omer. En zijn moeder is Sandra van Bartlehem, sterpreferent dochter van Karst. En Sandra is niet alleen de moeder van Israël, maar ook de moeder van de vader van Israël, Omer. De tweede merrie in de lijn is Itske van Efterwij, sterpreferent dochter van Naan. En dan volgt Charlie, een stermerrie van Frierik. En Sandra preferent. Israël komt uit de merriestam 47. En met de combinatie van moeder en zoon heeft de fokker een verwantschapspercentage gehaald van 15,9%. Zijn intultscore is echter bijna 26%. Dus wel een hengst met een vrij lage verwantschap. Maar je kan je ethisch toch wel zeer grote vraagtekens stellen bij het feit dat je deze paring toepast. Israël is gefokt door de familie Visser en in eigendom van mevrouw Stefanie Dietrich uit Meinershagen. Hij is 1,63 meter hoog. Here you see the number 277. It's Israel. He is one of the most spoken stallions from the last year, probably, because Israel is a son of Omer, and his mother is Sandra van Bartlehem, star preference, and she is also the mother of Omer. So it's a combination from son and mother, and that results in a kinship percentage of 15.9. But ethically, you can have a lot of questions and discussions about this. Israel has a height and width of 1.63. He is bred by the family Visser and is owned by Stefanie Dietrich uit Meinershagen.
Nummer 278, Lucas SC. Een zoon van Omer uit Lotta van Panhuis, een stermerrie van Andries 415. De grootmoeder is Milka van Panhuis, sterpreferent AA. Een dochter van Jasper 366. En de derde merrie in deze lijn is Willy van Panhuis, sterpreferent, een dochter van Anton. En dan volgt de Jaaike van Vriesburg, sterpreferent. Lucas komt uit de merriestam 10. En dat is de succesvolle Van Panhuis merrielijn van Teke Wijma uit Hilsum. Zijn grootmoeder heeft een AA-predicaat verdiend door een ABFP-test van 78 punten. En ook dekhengst Ulbe komt uit deze merrielijn. Lucas heeft een verwantschapspercentage van 16,9% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Saskia Sigma Telgte uit West-Beveren. Number 278 is Lucas. He is born in May 2019, a son of Omer. And Lotta van Panhuis, a star mare from Andries. His grandmother is Milka van Panhuis. She's a star preference AA mare from Jasper. And the third mare in line is Willy van Panhuis, star preference, daughter by Anton. And then you have Jaaike van Vriesburg, star preference. So Lucas is from mare line 10, and that is the successful line of Van Panhuis from breeder Teke Wijma uit Hilsum. Also, Stadboek Stallion Ulbe comes from this mare line. Lucas has a kinship of 16.9% and his height at Widders is 1.61. His breeder and owner is Saskia Sigma Telgte from Westerbeveren. Nummer 280. Nummer 279 is er niet. Dus we gaan door met 280. Hauke van de Nijmorne. Een zoon van Nane uit Wouw PH. Een ster AA-merrie van Fritsen. En Wouw die verdiende haar 2 A'tjes dankzij een ABFP-test van 79 punten met een 8 voor de galop. De grootmoeder van Hauke is Zara, sterpreferente merrie van Jilles. En de overgrootmoeder is Duweke, sterpreferente dochter van Lammer 260. En dan volgt als vierde merrie in zijn lijn Knilleske, model, preferent, prestatie. Dat betekent dat Hauke uit merriestam 8 komt. En die staat beter bekend als de Plandinga-lijn. Hauke heeft een verwantschapspercentage van 17,7.
en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt in eigendom van mevrouw Mulschlegel uit Drachten. Number 280 is Hauke van de Nijmwanne. He is born in May 2018, a son of Nane, and his mother is a star AA mare from Fritze. She deserved her AA predicate thanks to an ABFP test of 79 points. His grandmother is the star preferent Yillis, and the third mare in line is Dieweke, star preferent daughter of Lammerts. The fourth mare is the quite famous Knilleske. She's model preferent Prestatie and the daughter of Wessel. This is mare line 8 and better known as the Plantinga line. Hauke has a kinship of 17.7% and his height at Withers is 1.66. He is bred and owned by José Mulschlegel uit Drachten. En de laatste hengst uit deze groep en de laatste hengst voor de middag in de kooi. Nummer 281, Jesse van der Polen. Jesse is een zoon van Nane en zijn moeder is Tine van der Polen, een stermerrie van Andries. Grootmoeder is Agnes van Noordwijk, een kroon sportmerrie van Onne. En de derde merrie in deze lijn is Gonnie van Noordwijk, stamboek preferent Ster van Peken 268. Jesse komt uit de merriestam 103. En dat is een stam die de laatste jaren vele goede keuringspaarden leverde. Jesse heeft een verwantschap van 17,4% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw Annema Hoekstra, onze zwaag, die nu ook vol trots haar prachtige hengst zit te bewonderen. Number 281 is Jesse van der Polen. He's a son of Nane. And his mother is a star mare, Tine van der Polen, a daughter of Andries. His grandmother is a crown sports mare from Onne. And the third dam in line is the star preferent mare, Gonnie van Noordwijk. And she's a daughter of Peke. Jesse comes from mare line 103. And that's a line which has lots of success on the keuringen the last years. Jesse has a kinship of 17.4%. His height at Withers is 1.64.
Nou, Jesse verlaat de baan en hij zal een rondje achter de schermen lopen om achteraan weer aan te sluiten bij deze laatste groep van morgen. De nummers 274 tot en met 281. En de hele groep is compleet geleverd. En dat betekent dat we 8 jonge hengsten hier in de baan verwachten. De laatste groep voor de pauze, dit is nummer 274, die mag een ronde verder. Nummer 275. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook een voldoende lange hals die ietsje diep uit de borst komt. Schouder is voldoende van lengte.
en ook goed van ligging. Hij zou in de bovenlijn ietsje sterker mogen zijn. Kruis-lende aansluiting is voldoende aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap mist hij wat tact en ook regelmaat. In draf is hij iets op de voorhand en zou hij meer te dragen kunnen komen. De galop is wat neerwaarts en zou meer moeten onderspringen. Nummer 276. Het paard zou iets eerder in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die wat bespiering mist. Is voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis zou ietsje meer lengte kunnen hebben en is ook iets hellend. De stap was voldoende ruim en zou daarbij iets meer activiteit kunnen hebben. De draf mist hij wat ruggebruik en is hij voldoende ruim. In galop is hij voldoende ruim gesprongen. Nummer 277. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft voldoende neklengte. Het paard is voldoende lang in zijn hals. Is iets neerwaarts gebouwd. Is voldoende sterk in de rug. Kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte moeten hebben. In de stap zou het paard meer ruimte moeten maken. Is wat kort. De draf is wat neerwaarts en duwend. In galop is hij ook neerwaarts en zou je ruimer moeten springen. Nummer 278. Paard met een edelhoofd. Heeft ook een lange nek. De hals zou iets meer lengte kunnen hebben. Is ook iets horizontaal. En heeft een lichte onderhals. Het paard heeft een iets steil schouder. De rug is voldoende sterk. Is ietsje gedreven op zijn lendenpartij. Het kruis is ietsje recht en voldoende van lengte. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap zou de paard wat meer tact en ook iets meer regelmaat mogen hebben. In draf is hij wat op de voorhand en zou hij iets meer souplesse kunnen hebben. De galop mag meer bergop en iets ruimer gesprongen. Nummer 280 mag een ronde verder. Nummer 281. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals die verticaal is. Heeft een schuin schouder. Ook een sterke bovenlijn. Kruis zou ietsje meer lengte kunnen hebben. Is ook iets hellend. Het paard heeft een voldoende lengte in het voorbeen. De stap zou meer tact en ook meer regelmaat en meer ruimte moeten hebben. In draf is het paard voldoende opwaarts. Heeft dan ook een goed achterbeengebruik en ook voldoende zweefmoment. In galop is hij bergop en is hij ook voldoende ruim gesprongen. En dat zijn er weer twee. Nummer 274 en 280 krijgen een ster en gaan door naar de tweede bezichtiging. 274 Hidde van Dulve, een zoon van Marcus. En 280 Hauke van de Nijmwanne, een zoon van Nane 492. En dat betekent dat de stand op 91 jonge hengsten staat. Wij gaan even pauzeren, dames en heren, en we zijn om 1:15 weer bij u terug. Ladies and gentlemen, we had two stallions with a ticket for the second viewing. Number 274, Hidde van Dulve, a son of Marcus. And number 280, Hauke van de Nijmwanne, and he is a son of Nane. That makes the total score until now on 19-1 young stallions. We are going to take a short break for lunch, and we'll be back with you at 1:15.
weten zo, denk ik. Ja, ik zal even naar de...
Nou, goedemiddag dames en heren. Onze voorbrengers houden een mooie tempo erin. 1:15 en dat betekent de start van het middagprogramma. De start weer van het straatje. En we hebben vanmiddag nog 3 groepen hengsten die gepresenteerd gaan worden. En dat zijn de hengsten van 3,5 en 4,5 jaar. Dus de wat oudere hengsten op deze vrijdagmiddag. En we trappen meteen af met nummer 282. Dat is Heiko van Dynamiek. Geboren 10 mei 2018. De vader is Tjalle en zijn moeder is Menke van het Hiem, een stermerrie van Torben. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw S. van Wijk in Ureterp. Zijn verwantschap is 18%. En zijn hoogtemaat 1,63 meter. Dus die number 282, Heiko van Dynamiek. He is a son of Tjalle, born 10 May 2018. His mother is Menke van het Hiem. Hij is a star mare from Torben. His breeder and owner is Mrs. S. van Wijk in Ureterp. His kinship is 18% and his high at withers 1.63. Met nummer 283, Isaac van de Boppenslag. Geboren 23 mei 2018. En Isaac is een zoon van Tjalle. Zijn moeder is Renske van de Boppenslag, kroon AA, merrie van Torben.
De fokker-eigenaar is GM Rozema uit Bakkeveen. Zijn verwantschap is 18,3% en zijn hoogtemaat 1,64 meter. Number 283, Isaac van de Boppenslag. Isaac is already a star stallion. His father is Tjalle, his mother is Renske van de Boppenslag. Crown Double A mare from Torben. His breeder and owner is GM Rozema uit Bakkeveen. Isaac, his kinship is 18.3% and his high at Widders is 1.64. Nummer 284 is er niet. Number 284 is absent. So we continue with number 285. En dit is Floris van Dijkmania Staten. 285. Floris is een zoon van IJzen. En zijn moeder is Arendina van de Zonsgaten model AAA, dochter van Feitse. Floris is gefokt en in eigendom van Douwe Dijkman uit Marsum. Zijn verwantschap is 18,1% en zijn stokmaat 1,65 meter. Floris is geboren op 12 juni 2017. Here you see Floris van Dijkmania Staten. He's born in June 2017. His father is IJzen. His mother is Arendina van de Zonsgaten, a model AAA mare from Feitse. His breeder owner is Douwe Dijkman in Marsum. The kinship of Floris is 18.1% and his height at width is 1.65.
Nummer 286. Hendrik van Ridderdiek. Sterhengst geboren, 30 mei 2018. Hij is een zoon van Alwin. En zijn moeder is Lisa van Penjum. Een stamboekmerrie van Gjalt. Hendrik is gefokt in een eigendom van de familie Duiven uit Hartwerd. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18%. En zijn stokmaat is 1,68 meter. Number 286 is Hendrik van Ridderdiek. He's a star stallion born in May 2018. His father is Alwin. His mother Lisa van Penjum. A studbook mare from Gjalt. His breeder owner is the family Duiven in Hartwerd. His kinship is 18% and his high at width is 1.68. Nummer 270 is absent. Number 287 is not here today. So we continue with number 288. Gitinus van Hoptille. Gitinus, his father is Julius and his mother is Doutzen van Hoptille, a star mare from Fabe. The breeder is J. Kingma de Groot Hilaert and the owner is KCF Farms in St. Thomas, Ontario, Canada. Gitinus heeft een verwantschapspercentage van 18%. En zijn stokmaat die houdt u nog even goed. Die komt er ongetwijfeld zo dadelijk aan.
Nou, inmiddels is zijn stokmaat ook binnen. Grij Tines, nummer 288, is 1,66 meter. His high at width is 1,66. En dit is nummer 290. 290 is Ernst K. Geboren 20 april 2017. Hij is een zoon van Marcus. Zijn moeder is Rijnskje K. Sterpreferente Mary van Rindert. Fokker Hendrik Kuper uit Oosterend. En de eigenaar Brit Muis uit Stadskanaal. Ernst heeft een verwantschapspercentage van 18%. En een hoogtemaat van 1,66 meter. Hier zie je Ernst K. He is a star stallion. Born in April 2017. His father is Marcus. His mother is Rijnskje K. A star preferred mare from Rindert 406. His breeder is Hendrik Kuper uit Oosterend. His owner Brit Muis uit Stadskanaal. His kinship is 18% and his height at width is 1,66. En dat was nummer 290. U heeft het wellicht al gemerkt, we doen alle hengsten achter elkaar aan in het middenprogramma over het straatje. Straks gaan ze ook achter elkaar aan door de kooi. En dan horen wij van de jury welke van deze hengsten ze nog graag aangespannen of onder het zadel wil zien. Met de wat oudere hengsten is die mogelijkheid er en de jury bepaalt welke hengsten daar nog voor terug mogen komen. Maar eerst gaan ze allemaal over het straatje. Ladies and gentlemen, all the stallions go through the streets first and then in the cage. So we don't work in the groups anymore, but all of them, one after the other, will be presented. This is number 293,
Nummer 293, Ferdinand Ster. Hij is geboren 4 juni 2017. Zijn vader is Michiel, zijn moeder Xena H. Een ster sportmerrie van Harmen. De fokker is mevrouw J.H. Luchtenberg, Westerkamp uit Bassen. En zijn eigenaar is de familie Okkema uit Britswurt en SK Papjes uit Siebranda-Buren. Het verwantschapspercentage van Ferdinand is 18,1% en zijn stokmaat 1,61 meter. Ferdinand is a son of Michiel. He's already a star stallion and born in June 2017. His mother is Xena H., a star sportmare from Harmen. His breeder is Mrs. Luchtenberg, Westerkamp in Bassen. And the owners are the family Okkema uit Britswurt en SK Papjes Siebranda-Buren. Ferdinand has a kinship of 18.1% and his height at Withers is 1.61. Nummer 291, Ditmer van de Butemare. Geboren 3 mei 2017. Zijn vader is Marcus, zijn moeder Wobbertje van de Butemare, ster sportmerrie van. Het verwantschapspercentage van Ditmer is 18,3% en zijn stokmaat 1,66 meter. Number 291 is Ditmer van de Butemare. He is born in May 2017, a son of Marcus, and his mother is Wobbertje van de Butemare, a star sportmare from Beert. His breeder owner is Sjoerd Veenstra uit Ureterp, and it's great to see that Sjoerd is also presenting his own bred stallion. The kinship of Ditmer is 18.3%. His height at Withers 1.66.
And that was number 291. There are quite a few stallions which will not be presented today. That has everything to do with the change of the stallion rules approved by the member board 2 weeks ago. It means that young stallions which were selected for the instruction days last year can come to the re-examination in June. So they don't have to be presented in the first viewing. They can skip that part and go straight to the re-examination in June. Nummer 292. Dat is Dreeuwis van Dijkmania Staten. Dreeuwis is geboren 23 mei 2017. Hij is een zoon van Gerben. Zijn moeder is Meindertje van de Zonschade. Kroonpreferent prestatie AA. Dreeuwis is gefokt en in eigendom bij Douwe Dijkman in Marsum. Zijn verwantschapspercentage is 17,5%. Zijn stokmaat 1,65 meter. Number 292 is Dreeuwis van Dijkmania Staten. He's a son of Gerben. And his mother is Meindertje van de Zonschade. She's a crown preference prestatie AA mare from Cirk 326. His breeder owner is Douwe Dijkman in Marsum. He has a kinship of 17.5% and his height at withers is 1.65. Nummer 295. Kerm B. Kerm B is geboren 8 april 2018. Hij is een zoon van Nane. En zijn moeder is de Doutsen KC, een stermerrie van Rindert. De fokker is S. Hoysma in Broek. En de eigenaren zijn familie Hart van Veen in Boelenslaan.
KRB heeft een verwantschapspercentage van 18%. De stokmaat is 1,62 meter. Number 295. KRB, he's a son of Nane. And his mother is Doutzen KC, a star mare from Rindet. His kinship is 18% and his height at width is 1.62. Dat was nummer 295. In deze laatste 3 groepen van deze vrijdag en van deze hele week, met name de wat oudere jonge hengsten, want ja, ze zijn 3,5, 4,5 en er zit nog één bij van 5. Ze komen op het straatje en straks in de kooi en dan zal de jury nog vragen aan een aantal om zich ook nog te presenteren onder het zadel. And we start with this older stallions in the street. And later they come for the free moving in the cage, and the judges can decide or can ask the owners to present the horse as well under the saddle or in driving. The Friday afternoon is always the time for the older stallions, 4, 5 and 6 years. And of course they are ridden or driven, and that's up to the judge to ask if they can show their talent also. Nou, we maken even een sprongetje. Nummer 298. Hertog Jan van Sortemozegaard. Geboren 2 februari 2018. Een zoon van Mijnte 490 uit Queen Sheila af Sortemozegaard. Een stermerrie van Tjalle. Hertog Jan is gefokt bij stoet 3 Sortemozegaard in Gudbjerg, Denemarken en in eigendom van de familie Age Okkema Siegerswoude. Number 298 is Hertog Jan of Sortemozegaard. He's born 2 February 2018. His father is Mijnte, his mother is Queen Sheila of Sortemozegaard, a star mare from Tjalle. Hertog Jan is bred in Denmark. Het stoet 3 Sortemozegaard. En die owner is de familie Age Okkema in Siegerswoude. Hertog Jan heeft een verwantschap van 18,3%. Zijn stokmaat is 1,61 meter.
He has a kinship of 18.3 and his height at Withers is 1.61. ...299, Hielke L.W. Zijn vader is Jurre, zijn moeder Hester L.W., een stermerrie van Jisse. De fokker is de familie Ludema uit Witmarsum en de eigenaren stal Chardon uit Jorwet en Hans-Jürgen Niemeyer uit Bremen. Het verwantschapspercentage van Hielke is 17,9%. Zijn stokmaat is 1,62 meter. Number 299, Hielke L.W., born in April 2018. He is already a star stallion. His father is Jurre and his mother is Hester L.W., a star mare of Jisse. The breeder is the family Ludema and the owners are stal Chardon and Hans-Jürgen Niemeyer. Hielke's kinship is 17.9%. His height at Withers 1.62.
Met de nummer 300, Hessel van de Lindeboom. Hessel is geboren 3 juli 2018. Hij is een zoon van Mijnte uit Jikke van het Haukumhuis. Zij is een stermerrie van Tjerk. De fokker is H.A.M. Smink uit Amersfoort. En de eigenaar Arno Thomassen uit Lunteren. Hessel heeft een verwachtingspercentage van 18,2% en zijn stokmaat is 1,67 meter. Here you see number 300, Hessel van de Lindeboom. He's born in July 2018. He's sired by Mijnte and his mother is Jikke van de Haukumhuis. A starmare from Tjerk. His breeder is H.A.M. Schmink. And his owner is A. Thomassen. His kinship is 18.2% and his height at Widdes is 1.67. Nummer 301, Hidde T. van de Boppelan. Hidde is geboren op 3 juni 2018. Zijn vader is Omer, zijn moeder Els F.T. Kroon Sport Preferent Prestatie A, dochter van Fabe 348. Hidde is gefokt door Roelof en Joukje Tjeertsma uit Droogeham en in eigendom van Jan Vriend in Zuidermeer. Hij heeft een verwantschapspercentage van 16,2% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Number 301 is Hidde T. van de Boppelan. He's born in June 2018. His father is Omer and his mother is Els F.T. A Crown Sport Preferent Prestatie A-mare from Fabe. His breeders are the family Tjeertsma in Droogeham and his owner is Jan Vriend uit Zuidermeer. Hidde has a kinship of 16.2% and his height at Widdes is 1.65.
305, Harold W. Een hengst geboren 22 juni 2018. Zijn vader is Rommert. Zijn moeder is Seitske W. Sterpreferente Mary van Ulbert. De fokker is S. Wind in Pinjem. En de eigenaar Pieter Okkema uit Witmarsum. Harold heeft een verwantschapspercentage van 18,1%. En zijn stokmaat is 1,71 meter. With number 305, it's Harold W. He's born in June 2018. Harold is a son of Rommert. And his mother is Seitske W., a star preferent mare from Ulbert. His breeder is S. Wind in Pinjem and his owner Pieter Okkema uit Witmarsum. His kinship is 18.1% and his height at width is 1.71. Nummer 303. En is de laatste hengst die zich op het straatje presenteert vandaag. Dat is Vedde van de Waterhoeve. Vedde is geboren 3 april 2017. Zijn vader is Omer 493 en zijn moeder is Jinke van de Waterhoeve. Een stermerrie van Deutsen. De fokker is de heer A. Gerritsen uit Elst en de eigenaar de familie Okkema uit Britswerd. Verder heeft een verwantschapspercentage van 16,9% en zijn stokmaat is 1,66 meter.
Verder heeft hij inmiddels een ster en een A-predicaat. Zoals u in de catalogus kunt zien heeft hij een ABFP-test gedaan. En daar 71,5 punten voor gekregen. Hier zie je nummer 303, verder van de Waterhoeve. Hier is een son of Omer. His mother is Jinke van de Waterhoeve, een starmare van Deutzen. His breeder is A. Gerritsen uit Elst. En het is owner, the family Ockema uit Britswert. Verder already has a star and an A predicate thanks to 71.5 points in de ABFP. His kinship is 16.9%. His height width is 1.66. Ja, en met nummer 303 met Vedde van de Waterhoeve hebben we de hengsten vanmiddag gehad. We gaan even een kleine pauze inlassen. Tot 2:30 uiterlijk. En dan gaan we met deze groep hengsten naar de kooi. Dus even een kleine pauze. Bakje koffie, even naar het toilet. Rondje lopen. En om 2:30 beginnen we weer. Ladies and gentlemen, we have a short break, coffee break, until 2:30. And then we start with the stallions for the free movement in the cage. So we will be back with you within 10 to 15 minutes.
Ja, dames en heren, het is 2:30. En we hebben onze kijkers, zowel hier als thuis, beloofd dat we rond 2:30 beginnen in de kooi. Maar wat we toch nog eventjes wachten tot de jury weer bij de ring is, kan ik van de gelegenheid gebruik maken om onze dank uit te spreken aan iedereen die een bijdrage heeft geleverd deze 5 dagen. Het zijn er haast te veel op te noemen natuurlijk, want het hele leger aan vrijwilligers en mensen die zelfs 5 dagen lang hier van 's morgens vroeg tot 's avonds laat ervoor hebben gezorgd dat alles op rolletjes liep. Onze dank daarvoor. En we hebben natuurlijk nog een paar eens te gaan, we zijn nog niet klaar, maar dat willen we toch als organisatie nog maar graag even gezegd hebben. Hartelijk dank aan iedereen die een bijdrage heeft geleverd. And ladies and gentlemen, we are waiting for the jury. We have all the stallions of this afternoon will present themselves in the free movement in the cage. And as we wait for a few minutes, I will thank everybody who has been busy the last 5 days to make this first viewing a success. And it's impossible to thank everybody in person because there's so many and we don't want to forget anyone. But everybody who has been busy in one way or the other, thanks for making this first viewing a success. En ik zou zeggen aan onze ringmeesters, komt u maar. Wij zijn er klaar voor hier. De hengsten worden in de vrije beweging getoond. En eventueel zal de jury vragen om ze ook nog aan het eind van de dag onder het zadel of voor de wagen in te spannen. Nummer 282. Heiko van Dynamiek. Heiko is geboren in mei 2018. Hij is dus 3,5 jaar. Een zoon van Tjalle. En zijn moeder is Menke van het Hiem. Een stermerrie van Torben. Gevolgd door Wiske van het Hiem. Een stamboekmerrie van Tjabring. En dan volgt de derde merrie in deze lijn, Rix Z, Star Preference, sterpreferente dochter van Heerke. En de vierde merrie is Richtje E, sterpreferente nakomeling van Dago. Heiko van Dynamiek komt uit de merriestam 102. Dat is de merrielijn van Evert Brugge uit Jubbega. En zowel de bekende modelmerrie Ina B, een dochter van Heerke, als Hilly B, haar volle zuster, komen uit deze lijn. Dus Ina B en Hilly B, beide Heerke-dochters, komen uit lijn 102. Heiko heeft een verwantschapspercentage van 18%. Hij is 1,63 meter hoog. Gefokt en in eigendom van mevrouw S. van Wijk uit Ureterp. Heiko van Dynamiek is a son of Tjalle. He is born in May 2018 and he descends from mare line 102. His mother is Menke van het Hiem, a star mare from Torben. The second mare is a studboekmare, Wiske van het Hiem, daughter van Tjabring. And then the next mare in line, Rikset, Star Preference, daughter of Heerke. Richtje E is a Star Preference, daughter of Dago, is the next mare we see in his line. He is a stallion out of the mare line van well-known Evert Brugge te Jubbega. Merryline 102, mare line 102. Also the well-known model mares Ina B
and Hilly Bay, both daughters of Heerke, descend from this line. Heiko has a kinship of 18%. His height at Widders is 1.63. He is bred and owned by Mrs. S. van Wijk in Ureterp. Nummer 283, Isaac van Boppenslag Ster. Isaac is geboren in mei 2018. Hij is al 3,5 jaar jong. Zijn vader is Tjalle. Zijn moeder is Renske van de Boppenslag. Een kroon AA merrie die 77 punten voor haar IBOP kreeg. Renske is een dochter van Torben. De grootmoeder van Isaac is Wieke van Brunningswiek, Ster Merrie van Heitse. En de volgende merrie in de lijn is Boukje van Brunningswiek, een Ster Merrie van Tjerk. Vervolgens Ipi van Brunningswiek, Ster Preferens. Dus Isaac is afkomstig uit de Van Brunningswiek fokkerij van J op de hoek te Tjerk-Gaast. Isaac heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. En hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van GM Rozema in Bakkeveen. Here you see number 283. Isaac van de Boppenslag. He's a son of Tjalle. Out of Renske van de Boppenslag. A Crown Triple AA mare with 77 points for her IBOP. Isaac is already a star stallion. His kinship is 18.3%. His height at Widders is 1.64. He is bred and owned by GM Rozema, Bakkeveen. Nummer 285. Floris van Dijk Mania Staten. Floris is geboren in juni 2017. Zijn vader is IJzer en zijn moeder is Arendina van de Zonsgaten. Modelmerrie met een AAA-notering. Dankzij 86 punten in haar IBOP, waarbij ze een 8 voor stap kreeg. De grootmoeder van Floris is Gesina van de Zonsgaten. Sterpreferente merrie van Gerlof.
En dan volgt Eve, een sterpreferente dochter van Meindert. En ook de volgende merrie is sterpreferent. Een hele beste merrielijn uit merriestam 49. Zeer predikaatrijk uit de fokkerij van Douwe Dijkman. Een halfzus van Floris is inmiddels kroonpreferent prestatie en dubbel A. En dat is Meindertje van de Zonsgaten, een dochter van Sierik 326. Floris heeft een verwantschapspercentage van 18,1%. Zijn stokmaat is 1,65 meter. Here you see Floris van Dijkmania Staten. He is a 4.5-year-old stallion, son of Eisen. His mother is Arendina van de Zonsgaten, model AAA. She got 86 points for her EBOB. She's a daughter of Feitse. His grandmother is Gesina van de Zonsgaten Star Preference. And a daughter by Gerlof. The next mares has also Star Preference. Floris has a half-sister from Sierik 326 and she is already Crown Preference Prestatie AA. And if Floris, if he's getting his star, then he will make his mother also a preferent mare. Floris has a kinship of 80.1%. His height at Bidders is 1.65 and he's bred and owned by Douwe Dijkman in Marsum. En de juryvoorzitter liet weten dat nummer 283, Isaac van de Boppenslag, straks niet meer terug zal komen, want die is onregelmatig. Dus die blijft fijn op stal. Dus nummer 283 zien we niet meer terug. Nummer 286, Hendrik van Ridderdiek, een sterhengst, geboren in mei 2018. Hij is een zoon van Alwin en zijn moeder is Lisa van Penjum, een stamboekmerrie van Gjalt. En zijn grootmoeder is Tjitske F, sterpreferente dochter van Tjerk. Gevolgd door Ilona F, een sterpreferente dochter van Remmels. En dan komt Iduna, sterpreferent prestatie. En als u die naam hoort, dan weet u het. Dan hebben we te doen met de lijn waar ook Anton uit voortkomt. Merriestam 50. Hendrik werd in 2021 al aangewezen voor de voorrijdagen. En hij komt zich vandaag weer even enthousiast presenteren. Hendrik heeft een verwantschapspercentage van 18%. Zijn hoogtemaat is 1,68 meter. En zijn fokker-eigenaar is de familie Duiven uit Hartwerd. Number 286 is
3.5-year-old star stallion, Hendrik van der Ridderdiek. His father is Alwin, his mother is a studboekmare from Gjalt. Then there's a star preferent Tjerk, a star preferent Remmelts. And then we bump into Iduna. She's a star preferent prestatiemare. And the mother of studboekstallion Anton. Hendrik has a kinship of 18%. And his highest with us is 1.68. He is bred and owned by the family Duiven in Hartwood. Nummer 288, Grietines van Hoptille. Een 3,5-jarige zoon van Julius 486. De moeder van Grietines is Doutse van Hoptille, stermerrie van Fabe. Grootmoeder is Nathalie van Tjessingawij, stermerrie van Jochem. En dan volgt Elske F, een stermerrie van Teken. Hij komt uit de merriestam 27. En dan weten we waarschijnlijk allemaal, dat is de lijn waar ook stamboekhengsten Jasper en Riepke uit voorkomen. En verder in de moederlijn wordt duidelijk dat hij uit de Miedenstam komt van Romke Annema uit Zwaag Westeinde. Grietines heeft een verwantschap van 18% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt door mevrouw J. Kingma de Groot uit Hilaert en in eigendom van KCF Farms St. Thomas in Ontario, Canada. Number 288 is Grietines van Hoptille. He is from Mareline 27. His father is Julius. And his mother is a star mare from Fabe. His grandmother is a star mare van Jochem. And then a star mare from Teke. And then a star preferent mare. Grietines is from Mareline 27, and that means the stadboek stallions Jasper and Riepke are from that same line. And more further in his pedigree, we see the Ut de Mieden stam from Romke Annema Zwaag Westeinde. Grietines has a kinship of 18%. His high at Widders is 1.66. His breeder is Miss J. Kingma de Groot Hilaert. And he's owned by KCF Farms, St. Thomas, Ontario, Canada. Nummer 289
number 289, Coco W.E. He's born in June 2016. Hij is geboren in juni 2016. Coco is een zoon van Hessel. En zijn moeder is Renske van de Kooipleerts, stersport A-merrie van Jasper. De tweede moeder is Saskia van Bijntema-Hoes, sterpreferent prestatie, dochter van Brandus. Femke van de Bijntema-Hoes, sterpreferent, de dochter van Jochem. En dan volgt Romea, stermerrie. Hij komt uit merriestam 13. Een fokzekere lijn, waar eigenlijk nog nooit een hengst vanuit is goedgekeurd. Stam 13 is de van Bijntema-Hoes fokkerij. De moeder van Coco, die bracht ook de voorlopige kroonmerrie Kendra W.E. van Norbert en Veronique W.E. een kroon AA-merrie van Reinder. Op de centrale keuring gooide Johannes Merrie Ines van Bijntema-Hoes voorlopig kroon en Tiede Merrieveulen Rens van de Hornezaten als kampioen bij de Merrieveulens. Ook al hoge ogen en ook zij komen uit deze lijn. En ook Tjerkzoon Martinez van de Kooipleerts als sportnaam Martinez P.J. liet van zich horen met Udo de Haan. En daarna is hij naar Zuid-Afrika verkocht. Coco heeft een verwantschapspercentage van 18,1% en een stokmaat van 1,65 meter. Coco W.E. is a son of Hessel out of a Star Sport A Jasper daughter. And then Saskia van Bijntema-Hoes, Star Preferent prestatie, mare of Brandus. En een Star Preferent Jochem mare. Coco comes from a very reliable and strong breeding line, mare line 13. It's the Van Bijntema-Hoes breeding line. Unfortunately, this line never had a stokbook stallion, but who knows? The mother van Coco also had a preliminary crown daughter by Norbert and a crown AA mare by Reinder. His kinship is 18.1%. His height at width is 1.65. He is bred and owned by de heer Wijbinga Kolmer Zwaag. Nou, met Coco hebben we deze eerste groep van hengsten gezien. Van nummer 282 tot en met 289. So Coco was the last of this first group of stallions. They will all enter the ring now. Dus de nummers 282, 285, 286, 288 en 289.
Nummer 283 was onregelmatig. En die komt niet meer terug in de kooi. Later zullen we de eerste wezen. We beginnen met nummer 282. Het paard zou het edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Heeft een schuin schouder. Is ook sterk van boven. Het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. De voorbeenstand zou iets correcter kunnen. In stap is hij ruim, maar mist hij wat souplesse en zou ik iets meer tak kunnen hebben. De draf is voldoende ruim en goed gedragen. In galop is hij voldoende opwaarts en ruim.
Nummer 285. Het paard zou ook iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die ook voldoende verticaal is. Zou iets meer nek kunnen hebben. De bovenlijn heeft een ruim royaal ontwikkeld schoft. De rug is voldoende sterk. Heeft ook een lang kruis. Het paard zou in stap is hij voldoende ruim, maar dan mist hij wat souplesse. De draf is voldoende ruimte in het voorbeen. Heeft wat een hoger ritme en zou meer te dragen mogen komen. In galop is het wat op de voorhand en zou hij ruimer gesprongen mogen zijn. ...286 gaat naar de volgende ronde. Ook nummer 288 naar de volgende ronde. ...289. Het paard heeft een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die wat horizontaal is. Heeft een voldoende schuin schouder. Zou in de bovenlijn vooral de rug ietsje sterker mogen zijn. Kruislanden is goed gesloten. Het kruis heeft voldoende lengte, iets hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. De stap is ruim en heeft hij ook goed lichaamsgebruik. In draf heeft hij wat een hoog ritme en mag hij meer te dragen komen. In galop is hij wat gehaast en mag hij meer bergop. En dat betekent applaus voor 2 hengsten uit deze groep. Nummer 286, Hendrik van der Ridderdiek. Hij blijft sterwaardig. Zijn vader is Alwin. En nummer 288, Gietinus van Hoptille. En zoon van Julius. En die wordt ook terug verwacht bij de tweede bezichtiging. The numbers 286 and 288 are star and have an invitation for the second viewing next year in January. 286 is Hendrik van der Ridderdiek, the son of Alwin. And 288 is Gietinus van Hoptille. He is a son of Julius. Nummer 290, de eerste hengst uit de tweede groep. Ernst K., zoon van Marcus, uit Rijnskje K. Ster Preferent. En dochter van Rindert 406. En dan volgt Anke O., Ster Preferent Merrie van Lute. Pietrik O., een Ster Merrie van Tamme. En dan Yvonne, Ster Preferent. Ernst K. is inmiddels in de sport een bekende naam. Deze 4,5-jarige hengst haalt al hele mooie resultaten in de sport met Brit Muis. In
2020 heeft hij heel lang meegelopen in het Centraal Onderzoek en net voor de eindstreep moest hij hem verlaten. En ook zijn halfbroer Urbanus, een zoon van Andries, heeft in het Centraal Onderzoek meegelopen. Ernst K. heeft een verwantschapspercentage van 18%. Zijn stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt door Hendrik Kuper uit Oostenrijn. En eigendom van Brit Muijsen Stadskanaal. Here you see Ernst K. He's a 4.5-year-old stallion. A star stallion already. He is a son of Marcus and his mother is a star preference daughter of Rindert. His grandmother a star preference daughter of Lute. And then a star mare from Tamme and then a star preferred mare. Ernst K. is already quite well known in the Netherlands because he's doing really great in the sport with Brit Muis. In 2020, he was in the central examination for quite a long time. Just before the finish, it ended for him. He has a half-brother, Urbanus K., also a stallion of Andries, who has been in a central examination also. Ernst K. has a kinship of 18%. He is height at width is 1.66. His breeder is Hendrik Kuper uit East Rijn. And his owner is Brit Muis Stadskanaal. Nummer 291, Ditmer van Butemare. Ditmer is een 4,5 jaar oude hengst van Marcus. Zijn moeder is Wolbertje van de Butemare. Een ster sportdochter van Beert. Gevolgd door Shura O, een ster preferente prestatiemerrie van Anne 340. En dan volgt Rompje, de sterpreferente Jurre, dochter die tevens de moeder is van stamboek hengst en eigenlijk te vroeg overleden hengst Karst. De vierde merrie in de lijn van Ditmer is Pietertje, sterpreferent. Hij komt uit de merriestam 49 en die vindt zijn oorsprong bij de fokkerij van Oosterlo in Tabant. Een zeer harde en sterke merrielijn. Een halfzus van Ditmer, Jarda, werd kampioen op Ameland. Ditmer heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Zijn stokmaat is 1,66 meter. En hij is gefokt en in eigendom van Sjoerd Veenstra Ureterp. With number 291, Ditmer van de Butemare is a 4.5-year-old stallion. The son of Marcus, and his mother is a star sport mare from Beert. And a star preferent prestatiemare from Anne. And the next mare in line is Rompje, a star preferent mare from Jurre. And Rompje is also the mother of too early died Stadboek stallion Karst. So Ditmer comes from
Mareline 49, which starts at the breeding place of Oosterlo in Thabant. A strong and hard motherline. Ditmar has a kinship percentage of 18.3. His height at Withers is 1.66. And he's owned and bred and presented by Sjoerd Veenstra uit Ureterp. Nummer 292, Drewis van Dijk Mania Staten. Een zoon van Gerben. En zijn moeder is Meindertje van de Zonsgaten. Kroonpreferent prestatie AA. Zij is een dochter van Sierk 326. Zijn grootmoeder is Arendina van de Zonsgaten. Model AAA. En dat betekent dat ze 86 punten in haar IBOP verdiende. Arendina is een dochter van Feitse. En de derde merrie in de lijn is Gesina van de Zonsgaten, sterpreferent. Een dochter van Gerlof. En dan volgt Eve, sterpreferent. Drewis komt uit de merriestam 49. En dat is een zeer predikaatrijke merrielijn in de fokkerij van de Douwe Dijkman in Marsum. Drewis heeft inmiddels 2 halfzusters die kroon zijn. Hester van Dijk Mania Staat is kroon sport, dochter van Andries. En de andere halfzuster is Jansje van Dijk Mania Staten, kroon AA, dochter van Eibert 419. En zijn moeder heeft een kroon preferente prestatie AA predicaat. En grootmoeder een IBOP van 86 punten. Drewis heeft een verwantschapspercentage van 17,8 of 17,5. En hij heeft een hoogtemaat van 1,65 meter. Hij is gefokt door Douwe Dijkman uit Marsum. Drewis is from Mareline 49. He is from the strong breeding line with a lot of predicates from Douwe Dijkman to Marsum. His mother has 2 mares who became crown already. And Drewis has a kinship of 17.5%. His height at Withers is 1.65. Nummer 293, Ferdinand. De 4,5-jarige sterhengst van Michiel 442. Zijn moeder is Xena H., een stersportmerrie van Harmen. Gevolgd door Willy S., stermerrie van Gerriet.
En dan komt de Goitske S, stamboek Merrie van Djurre. Ferdinand komt uit de Merriestam 30. En hij werd ook al aangewezen voor de voorrijdagen in 2020. Een halfzus van hem kreeg op de locatiekeuring het afgelopen jaar een eerste premie ster. Hanne Xena, een dochter van Julius. Ferdinand heeft een verwantschapspercentage van 18,1% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door mevrouw Luchtenberg, Westerkamp uit Bassen en in eigendom van de familie Okkema uit Britswert en SK Papjes uit Siebranda-Buren. Number 293 is Ferdinand. He's a 4.5-year-old star stallion. His father is Michiel and his mother is a star sportsmare from Harmen. His grandmother is a star mare from Gerrit and then is a Stadboek mare of Djurre. Ferdinand comes from mare line 30 and he has already been selected for the instruction days in 2020. His half-sister by Julius was a first premium star mare on the location Keuring last year. He has a kinship of 18.1%. His height at Widders is 1.61. He's bred by Mrs. Luchtenberg, Westerkamp in Bassen. And he's owned by the familie Okkema uit Britswert en SK Papjes uit Siebranda-Buren. Nummer 295, Germ B. Germ B is een 3,5-jarige zoon van Nane. Zijn moeder is Doutsen KC, een stermerrie van Rindert. Zijn grootmoeder Trix van de Slothoeve, stermerrie van Djurre. En dan volgt Frederikje, een stermerrie van Heerke. Germ B komt uit de Merriestam 61. En dat is de lijn van de Kromme Jelte stam uit de fokkerij van Jorisma. En ook stamboek hengst Jillis komt uit deze lijn. Germ B heeft een verwantschapspercentage van 18%, een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt door S. Hoysma uit Broek en in eigendom van de familie Hart van Veen in Boedenslaan. Number 295 is Germ B. He's a 3.5-year-old son of Nane. His mother is Doutsen, a star mare from Djurre. His grandmother is also a star mare. His mother is a star mare from Rindert and his grandmother is a star mare from Djurre. In the third mare in his line is Frederikje and she's a daughter of Heerke. Germ comes from the Kromme Jelte breeding line number 61 and also Stadboek Stallion Jillis comes from this line. He has a kinship of 18%. His height at Widders is 1.62. Germ is bred by S. Hoysma in Broek and his owners are the family Hart van Veen
in Boelenslaan. Number 298, 298, Hertog Jan af Sotermozegaard. Hertog Jan is een 3,5-jarige zoon van Mijnte. Zijn moeder is Queen Sheila of Sotermozegaard, een stermerrie van Tjalle. Gevolgd door Zwaantje van de Botermaten, een stermerrie van Onne. Dan volgt een stermerrie van Tjitte en dan komen we bij Jelsje. Model, preferent, prestatie, dochter van Naan. En zij bracht onder de stamboekhengst Fijke. En ook de kroon preferente prestatiemerrie Femke OO komt uit deze lijn. En dat is de lijn waar Tieme Vissen vele fokkerijsuccessen mee haalde. Het is merriestam 128. En Hertog Jan heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en een stokmaat van 1,61 meter. This is a 3.5-year-old Hertog Jan of Sotermozegaard. He is bred bij de Danish Stoeterie Sotermozegaard in Goelbjerg. His owner is de familie Age Okkema in Siegerswoude. He's a son of Mijnte and his mother is a star mare from Tjalle. His grandmother a star mare from Onne and then a star mare from Tjitte. The fourth mare in line is Jelsje. She's a model, preference, prestatie, a daughter of Naan and also the mother of the stokboekstalje Fijke. And the very extreme good breeding line of Crown Preference prestatiemare Femke OO. Hertog Jan has a kinship of 18.3% and height at withers is 1.61. En met Hertog Jan heeft u ook de laatste hengst gezien uit deze tweede groep vanmiddag. En Hertog Jan die draait een rondje de kooi uit en dan komt hij straks weer
keurig aansluiting zoeken met de hengsten bij hem uit de groep. 7 stuks in deze tweede groep. Hedrick Jan was the last stallion in this group. Nummer 290, die zien we straks terug met de presentatie. En dan ook dat geldt voor nummer 291. Nummer 292, paard wat iets edeler in zijn hoofd mag zijn, heeft een lange hals die iets diep uit de borst komt.
Ook iets horizontaal, de schouder ligt er voldoende schuin in. Het paard zou ook iets sterker in de rug mogen zijn. Kruislennen is goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap is het paard, zou je wat meer ruimte mogen maken en ook iets meer door het lichaam mogen stappen. In draf is hij wat op de voorhand en mag je meer te dragen. En mist dan wat souplesse in de rug. De galop mist ruimte en zou iets meer bergop mogen. Nummer 293, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook voldoende halslengte, die ook verticaal is. Het paard heeft een schuine schouderligging, de rug zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ligging. Het voorbeen zou ook iets meer lengte mogen hebben. Het paard is voldoende ruim in stap en ook taktmatig. De draf is wat op de voorhand. Hij heeft voldoende buiging, maar hij zou hem meer onder moeten brengen. De galop is wat neerwaarts en mag ruimer gesprongen worden. Nummer 295 zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange verticale hals die ook een goede schouderligging heeft. De rug zou ook ietsje sterker mogen zijn. Kruislennen is goed aangesloten. Het kruis is ietsje recht en zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben en is iets week gekoot. De stap mag wat ruimer en mist dan wat spronggebruik. De draf is voldoende ruim en zou iets meer souplesse heeft voldoende souplesse in de bovenlijn. De galop is ook voldoende opwaarts. Nummer 298 is een paard met heel veel ras. Heeft een edel hoofd, heeft een verticale hals met een goede schouderligging. In de rug zou je misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruislennen is goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Het paard heeft voldoende voorbeenlengte. De stap is ruim en krachtig. In draf zou je meer ruimte moeten maken en zou je meer te dragen moeten komen. De galop mag je wat meer takt en zou je ook iets meer ruimer gesprongen mogen zijn. En Piet, als ik het goed begrijp, gaan de twee hengsten zich presenteren straks. Klopt dat? Ja. Dus hengst nummer 290 en 291, die zien wij straks, ik verwacht onder het zadel, weer terug. Nummer 290 is Ernst K., een zoon van Marcus. En 291 is Dietmer van de Butemaren. Ook die mag zich straks presenteren. Two stallions, number 219 and 291, can present themselves later at the end of the next group on the saddle for the judging committee. Number 290 is Ernst K. He's a son of Marcus. And 291 is Dietmer van de Butemaren, also a son of Marcus. But before this presentation, we have the third and the last group of this afternoon with 5 stallions who are going to show their free movement first in the cage.
Nummer 299 presenteert zich in een kooi. Dat is Hielke LW. Hielke is een 3,5-jarige zoon van Jurre. Zijn moeder is Hester LW, een stermerrie van Jisse. Grootmoeder Wietske van Sinsterhoes, sterpreferent van Tjerk. Vervolgens komt Rasti, een sterpreferente dochter van Gerlof. En dan komt Weesti, wederom een sterpreferente Merrie. Hielke komt uit Merrie stam 1. En voor iedereen die hem nog niet gezien heeft, morgen ligt hij ongetwijfeld in de bus, de Friso, met een uitgebreide reportage over Merrie stam 1. Die dankzij de familie Ludema weer helemaal nieuw leven ingeblazen is. Hielke werd ook al aangewezen voor de voorrijdagen in 2021. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,4% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Here you see Hielke LW, son of Jurre, and his mother is Hester LW, a star mare from Jisse. The next generation is Wietske van Sinsterhoes, a star preferent daughter of Tjerk. And the third dam in line is Rasti, a star preferent mare from Gerlof. Hielke comes from mare line 1. And in the Friso December, who will be published today or tomorrow, there's a big article about mare line 1. And we will make sure that we have a small article of that in our English, German and Spanish newsletter for everybody abroad. But mare line 1 almost got in the history books until the family Ludema started breeding with this line and made it into a big success. Hielke has a kinship of 17.4%. His height at withers is 1.62. The breeder is the family Ludema uit Witmarsum. And his owners are Stal Chardon and Hans-Jürgen Niemeyer. Nummer 300. Hij heeft er zin aan. Hessel van de Lindeboom. Een 3,5 jaar oude jonge hengst. Een meid 490. Dus de moeder is Jikke van het Haukumhuis. Stermerrie van Tjerk. En dan komt Tini van het Rijtfield. Een stermerrie van Erik. Tjepke, een stermerrie van Mark. En dan volgt de stermerrie Houkje. Hessel komt uit de merriestam 74. Van de Lindeboom en het Haukumhuis Fokkerij.
Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en zijn stokmaat is 1,67 meter. Hij is gefokt door H.A.M. Smink in Amersfoort en in eigendom van Arno Thomas uit Lunteren. Here you see Hessel van Lindeboom. He's a son of mine, 3.5 years old. And his mother is Jikke van het Houkumhuis. A star mare from Tjerk. And then is Tini van het Rijtfield, a star mare from Erik. And the next mare in line is Tjepke, a star mare from Mark. Hessel comes from mare line 74. His kinship is 18.2% and his height at width is 1.67. He's bred by H.A.M. Smink in Amersfoort and his owner is Arno Thomas in Lunteren. Nummer 301, Hidde T. van de Boppelan. Hidde is een 3,5-jarige hengst, een zoon van Omer, uit niemand minder dan Els F.T. Kroonsport Preferent Prestatie A en oud ex-paard van het jaar. Ze is een volle zus van Sape en een halfzus van de bekende Gonda F.T. En Els heeft natuurlijk een enorme staat van dienst met haar nakomelingen. En dat enthousiasme zien we ook bij Hidde terug. Na Els komt Olga, model preferente prestatie Mary van Feitse. Gevolgd door Daphne, ster preferent prestatie van Naan. En dan Namke, model preferent. En inderdaad, Mary Stam 50, de Namkelijn van grootmeester Fokker Fouke van der Velde. Els FT heeft naast Hidde inmiddels ook al Zinnen van de Boppelanden geleverd. Een Kroon Sport, Triple A Merrie van Deutschen, Alger en van de Boppelanden Ster Sport Elite. Een zoon van Gjalt, Vonger van de Boppelanden, ook Ster Sport Elite van Lodewijk. En met Riks van de Boppelanden is er nog een Merrie Ster Sport Triple A van Beert 411. Hidde heeft een verwantschapspercentage van 16,2% en een hoogtemaat van 1,65 meter.
Hij is gefokt door de familie Tjeerdsma Drogeham en in eigendom van Jan Vriend uit Zuidermeer. Hidde T van de Boppelanden is een son of Omer en his mother is Els FT, Crown Sport Preference Prestatie E, a daughter of Fabe. And Els, of course, rings a bell. She's a full sister to Sape and half sister to the well-known Gonda FT. She once was a Horse of the Year. She comes from mare line 50. It's called the Namke line from master breeder Fouke van de Velde. Hidde has a kinship of 16.2%. His height at withers is 1.65. He is bred by Roelof en Joukje Tjeerdsma Drogeham. And owner is Jan Vriend Zuidermeer. Here you see number 303. Nummer 303, dames en heren, Fedde van de Waterhoeve. Hij is een 4,5-jarige sterhengst met inmiddels ook een A-predicaat. Fedde is een zoon van Omer en hij komt uit Jinke van de Waterhoeve, sterrenmerrie van Deutsen. En zijn grootmoeder is Wiepje van de Waterhoeve, een kroon dubbel A-merrie van Beert. En dan komen we bij Jetske O. Zij is sterrenmerrie van Tjerk. Verder denkt het is vrijdagmiddag, bijna weekend. Ik maak er alvast een feestje van. Verder komt uit de stam 128. 128 en die staat bekend als de Dollelijn. Waarin onder andere ook dekhengsten Leffert, Ulbert en Tietse uit voortkomen. Verder heeft een verwantschapspercentage van 16,9% en een stokmaat van 1,66 meter. Here you see Fedde van de Waterhoeve. You see Fedde thinks it's already Friday afternoon. So let's start the ball for the weekend. He's a son of Omer. His mother is Jinke van der Waterhoeve, a star mare from Deutsen. And then a Crown double A mare from Beert. And then Jetske OO, a star mare from Tjerk. Verder comes from mare line 128. And that's known as the Marcus Dollar line. The Stadbook stallions like Leffert, Ulbert and Tietse also come from this line. Fedde has a kinship of 16.9%.
And his high at Withers is 1.66. Verder is breeder is A. Gerritsen uit Elst. And his owner is the family Okkema from Bridgewood. En we zijn toe aan de laatste hengst in de kooi van vandaag. En eigenlijk van de hele week. Nummer 305. En dat is Harold W. Harold is 3,5 jaar. De zoon van Rommert. En zijn moeder is Saitske W. Een sterpreferente merrie van Ulbert 390. Grootmoeder is Liesbeth W. Sterpreferent. Een triple A-notering. Dankzij 86 punten die ze in haar IBOP kreeg. De derde merrie is Urena, sterpreferent, dochter van Lammert. En dan volgt een stermerrie. Harold W. komt uit de merriestam 25. Uit de fokkerij van Sietse Wind in Pinjum. Een bekende merrie uit deze lijn is Esse W. Zij is tuigpaardmerrie, modelmerrie uit Heerke. Harold heeft een verwantschapspercentage van 18% en een stokmaat van 1,71 meter. This is number 305, Harold W. He's a son of Rommert. His mother is Saitske W., a star preferred mare from Ulbert. His grandmother is Liesbeth W., a star preferred triple A mare from Reitse. And she deserved the triple A thanks to 86 points in the IBOP. The third mare is a star preferred Lammert. And then again a star mare. Harold comes from the breeding line of Sietse Wind in Pinjum, and that's mare line 25. And a well-known mare in this line is SW. She was a very special show driving horse, model mare, and a daughter of Heerke. Harold has a kinship of 18%, and his high at Withers is 1.71.
De laatste groep. Voordat ik de hengsten ga bespreken, wil ik iedereen bedanken die hier heeft bijgedragen. Het is een vlotte keuring geweest. We hebben het met z'n allen gedaan en met veel plezier. Ik ga geen namen noemen, want dan vergeet ik toch mensen. Iedereen bedankt die ons hier heeft bijgestaan met deze goede keuring. Nummer 299 gaat door. Nummer 300. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Heeft een voldoende schuin schouder, zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. In stap zou hij wat meer tact en ook iets meer activiteit mogen hebben. In draf mist hij wat schoudervrijheid en zou hij iets meer gedragen mogen draven. De galop mag wat ruimer gesprongen en is iets op de voorhand. Nummer 301 mag een ronde verder. En dat geldt ook voor nummer 303. Die zien we dus vanmiddag terug in een proefzadel of voor de kar. Nummer 305. Een paard dat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die wat horizontaal is en ook iets diep uit de borst komt. Schouder is voldoende schuin. De rug zou iets sterker mogen zijn. Vooral kruis-lenden aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Is ook iets hellend. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap zou je iets meer ruimte moeten maken en ook iets meer stap, draf en galop. Kan ik in één keer samenvatten. Dan mist die tact en zou ik iets meer regelmaat kunnen hebben. Dankjewel Piet. We hebben uit deze groep 2 hengsten die sowieso doorgaan. Dat is 299 Hielke LW, zoon van Jurre. En 301 Hidde T. van de Boppelaan, een zoon van Omer. En nummer 303, Verder van de Waterhoeve, die zal zich ook zo dadelijk weer gaan presenteren onder het zadel. Ook verder is een zoon van Omer. Ladies and gentlemen, our judges have decided that Hielke LW, the Jurreson, and Hidde T. van de Boppelaan, the son of Omer, that they deserve a star and get an invitation for the first viewing in January. That's the numbers 299 and 301. And 303 is Verder van de Waterhoeve. And he will do the presentation within a few minutes. Het betekent dat we 3 jonge hengsten krijgen die zich zo dadelijk nog mogen presenteren. Ernst K., Ditmer en Verder. 3 young stallions are going to present themselves riding. But that will take a few minutes, so we take a break and we'll make sure that the cage gets out of the ring. We gaan de kooi opruimen. Dus we maken ruimte voor de paarden om zich onder het zadel te laten zien. En kijkt u eens onze vaste crewmembers. De meeste mensen die zitten haast voor de schermen, maar deze achter de schermen. Zondag waren ze al de hele dag bezig om op te bouwen. En ongetwijfeld morgen ook weer om af te breken. We see you in a few minutes when we start the presentation of the 3 young stallions on the saddle. Number 303, 290 and 291. We will be with you in a second.
En dames en heren, we gaan even lekker een frisse neus buiten halen. Want nummer 303, verder van de Waterhoeve, die zal zich buiten presenteren voor de wagen. En ja, 303, dus dat willen we niet missen. Inderdaad, even buiten. Het is binnen eigenlijk te gevaarlijk zo bij de hekken. De ruimte is te krap. En sorry voor de dames en heren die bij de livestream zitten. Wij gaan hier even naar buiten om verder te bekijken voor de wagen. Ja, ze zwaaien ook al naar mij, toedeledokie. En zo dadelijk komen we daarna weer naar binnen om de 2 Marcuszonen onder het zadel te bewonderen. Ladies and gentlemen, we're going for the presentation of Verder van de Waterhoeve, number 303. We go outside. He will do his presentation driving, and the arena is a bit too small here for the driving. So we go outside for a few minutes to have a look how he's doing, and we'll be back with you as soon as possible for the other 2 Marcus sons, 290 and 291, who will give their presentation under the saddle. So we will be back with you in a few minutes.
Ja. Nou mensen, nummer 303 gaat door naar de tweede bezichtiging. Het is jammer dat het niet wat kouder was buiten. Het was lekker fris om bij te komen. Maar hij is goed genoeg voor de tweede bezichtiging. Zo, nummer 303, en dat is Fedde van de Waterhoeve, die zich heeft gepresenteerd voor de wagen met Jelmer Chardon. Die gaat door naar de tweede bezichtiging en hij mag zichzelf vanaf nu Ster noemen. Fedde is een zoon van Omer 493. En hier in de ring, in de baan, Ernst K., zoon van Marcus, met Brit Muis, eigenaresse Brit Muis in het zadel. En nummer 291, Ditmer van de Putemare. En Ditmer loopt nu even in het voorterrein, maar die wordt voorgesteld door Marta van der Meulen.
Nummer 92, een paard met een heel edel hoofd, ook veel rastype, een hals die lang is en ook verticaal op het lichaam staat. Ook een heel functioneel, sterk exterieur, sterk in de bovenlijn, heeft ook een lang kruis. Paard wat aan de hand goed stapte en ook goed draafde. We hebben hem nu onder het zadel gezien en dan vinden we dat hij vooral in de draf, de stap was voldoende ruim en ook taktmatig. Maar in draf dat hij daar te weinig ruimte maakt en ook meer wat sneller in het voorbeen is en ook iets meer gedragen moest draven. In galop is hij goed opwaarts en dan zal hij ook goed gesprongen en dan blijft hij ook mooi klein. Maar in draf zouden we hem toch wel iets meer gedragen willen zien en ook meer zweefmomenten erin willen zien. Vandaar dat we hem niet doorsturen naar de tweede bezichtiging. Dankjewel voor je presentatie, Brit. Prachtig om te zien hoe je met ernst ronddraait. Helaas geen uitnodiging voor de tweede bezichtiging. Number 290 gets no invitation for the second viewing. But still, it was a nice presentation of Ernst K. en Brit Muis. En nu in de baan nummer 291. Ditmer van Butemare. Een zoon van Marcus 491 en hij wordt voorgesteld door Marta van der Meulen.
Dat was de presentatie van Ditmer. Dankjewel, Marta. En onze hengstenkeuringscommissie die overlegt even met Herman Smit. En dat geeft mij heel even de gelegenheid om iedereen te bedanken. De mensen van de hengstenkeuringscommissie, de linea-scorers, de jury, de ringmeesters, het team van de shippers, niet te vergeten. V2 Facility, secretariaat, speakers, media, medewerkers en niet in de allerlaatste plaats de mensen hier van Manege Gaasterland in Harig. Top voor elkaar. Sorry Piet, jij mag. Het laatste woord van vandaag is voor jou. Nou, mooi dat je iedereen bedankt hebt. Dat had ik ook gedaan. En Marta, bedankt voor je presentatie. Het paard gaat door naar de tweede bezichtiging. Ja, dat betekent dat nummer 291 de ster verdient. Ditmer van Butemare, een zoon van Marcus. En hem zien we weer bij de tweede bezichtiging. Volgend jaar 13, 14, 15 januari hengstenkeuring hier ook in Harig. En daarmee komt het totaal aantal hengsten aangewezen voor de tweede bezichtiging op 97. En een lijst met al deze hengsten, afstamming enzovoort kunt u vanavond vinden op frizo.com. Met alle achtergrondinformatie en ook een lijstje met de meest voorkomende vaderdieren. Number 291 is Ditmer van de Butemare. He got an invitation for the second viewing. He's a son of Marcus. It means that we have 97 young stallions who go to the second viewing, who have an invitation for the second viewing. Thank you very much for watching. We hope to see you at least at the online hengstenkeuring 2022. En voor alle Nederlands sprekende dames en heren, volgende week 9 december, donderdagavond, hebben wij een collegetour met Carolien Munsters van Moxiesport. Die gaat uitgebreid vertellen over hartslag, lactaatmetingen en trainen van onze jonge hengsten. Dat wordt een hele interessante avond. Tuned u alstublieft in, donderdagavond 8 uur, 9 december. Dank u wel voor het kijken en wij wensen u een heel fijn weekend.